confess that maybe I'm helpless, and I shouldn't do much more. I know that I'm reckless, maybe I'm helpless. Can you feel the fire inside? Heart open wide, a new way of being alive. Can you feel the time slowing down? Birds in your mind fly you away for a while. Swimming in an ocean of dreams, flow and be free. Giving yourself to the beat. Tonight we do whatever we like, blind with desire, but don't look down, keep going high. And when the sun goes up, the moments of the magic is gone. I will be running away from your love. And when the sun goes up, goes up, goes up, it's now or never, don't wait for me, love. When the sun goes up, when the sun goes up, if you feel the flame burning out, stay in the now, grasp it and don't let it die. If we put the future on hold, out in the cold, then nothing will matter at all. And when the sun goes up, the moments of the magic is gone. I will be running away from your love. And when the sun goes up, goes up, goes up, it's now or never, don't wait for me, love. When the sun goes up, when the sun goes up, and when the sun goes up, the moments of the magic is gone. I will be running away from your love. And when the sun goes up, goes up, goes up, it's now or never, don't wait for me, love. And when the sun goes up, the moments of the magic is gone. I will be running away from your love. And when the sun goes up, goes up, goes up, it's now or never, don't wait for me, love. When the sun goes up, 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 Come here, darling, take your time. Let your heart open up. Cheers to love, broken wild, leaving you lost and scarred. You've been lonely, just like me, and just nothing but a dream. Come here, darling, take my hand. We'll pull through, you and me. 'Cause two hearts are better than one.
Pull me closer, hold me like we're gonna die young. It's almost over. Kiss me now before we say goodbye. It's two hearts are better than one. Two hearts are better than one. Ja, goedemiddag. We zijn live geloof ik. Ja. Fantastisch. Dus is even de vraag of we deze bril opzetten of de andere bril. Dat is natuurlijk niet even de grote vraag. Wat best goed zijn met dit jaar. Ja, nee, goed, dat is natuurlijk altijd dat ik van brillen, dat heb ik overgehouden aan ongeveer een jaar geleden op Mallorca, Remco. Het ik nog een beetje kan herinneren, zullen we maar zeggen. Bij Helmoet. Bij Helmoet, ja. Chic. Ja, welkom allemaal bij Urkje Grillen, de tweede editie. We zijn vandaag in Beek. Ja, eindelijk. In het Schwans dorpje. In het dorpje, ja. Nou, een uitstapje in Juil. Heb voor de microfoon van Bas al even aanstaan. Bas, ja, welkom. Ja, welkom weer. Als het goed is, kan ik gewoon volle bak verstaan. Ja, je hoort me goed.
Ja, ik zou zeggen, voordat we dadelijk gewoon lekker weer gaan kwatschen en dat we aan de gang gaan met wat ze allemaal gaan doen vandaag. Er zullen vast en zeker lui zijn die toes nog niet alles verdig hebben staan. Schat ik zo. Petje, onder andere, daar schat ik tot nog even aan het rennen is met de Frank Gubbels denk ik ook. Frank Gubbels, dat is misschien ook aan het rennen. Dus ik denk dat gewoon dat misschien even gaat muziek alvast aanzetten. Ja. Dan kan je toch nog de laatste tijden verdig zetten. En Pak in het ieder geval de barbecue aansteken, hè? Barbecue aansteken. Want dat wordt inderdaad, als we toch een petje hebben, dan worden we ook, hè. Heus, dat ding er moet aanstaan. Ja. Als de live geest. Het is moeilijk, hè? Moet er aan Anders zitten. de barbecue zonder... Ja. Is in ieder geval goed. We hebben een speciale gast. We zijn vandaag hier te gast bij de familie In de Lacroix. Bourgonjestraat. In de Bourgonjestraat, of all places. En daar huisnummer B daarachter zit je misschien in de verte. De boomhut van Sander. Daar gaan we nog uitgebreid dadelijk wel even over houden met Sander. Dat werd er nog niet, maar kijk nu ook aan, maar wat zet Hij gaat zo even naar de wc, denk ik. Dat is even die grote verrassing. Dan heb ik even een lekker pleitje aan. Dan gaan we in de tussentijd 4 even met de voorbereidingen toe. En dan zullen we zo weer bij terug. I saw the sun in his eyes. My baby kissed me goodbye. He smelled of roses, I cried. When my baby kissed me goodbye. You know I loved him, he left me. I loved him when he left me. Many was pretty. He smiled me, boy, so when we drove away from my city, was waving from his Chevy. Will I ever forget it? Now it's buried in my fantasy. And I don't wanna know where we two could have gone. Now it's buried in my fantasy. He's out the world, I feel the pain. I feel it still in summer rain. Oceans too blue, it's all the same. Where is he now, so far away? You know I loved him, he left me. I loved him when he left me. Many was pretty. He smiled me, boy, so when we drove away from my city, was waving from his Chevy. Will I ever forget it? Now it's buried in my fantasy. And I don't wanna know where we two could have gone. Now it's buried in my fantasy. My baby only said goodbye, and he kissed me when I cried. Oh, that moment was so wild. My baby never heard a word, and the memory still burns. Now it's buried in my fantasy. Nou, het was een betere start dan vorige keer aan Ja, toe. het ging nu allemaal En dan een keer Dus, gewoon het ging geluid, goed. alles beelden en een keer goed. Misschien komt er toch nog wat voor een bijk zetten en Ja. in een gehaal. En heb ze Ik denk toch, toch dat het aan de lok ligt. ik denk inderdaad dat die Belgische locht toch aan die grensmaas toch het haal doorduwde. Dus ik weet ook niet of Ninja nu ons ook gewoon goed kan bereiken nu op dit moment. Ik denk Dus, dat die wel gaat moeite. Het gaat haperen op de lijn. je gaat haperen op de lijn, ja. Ja, maar dan moest ik toch voorstellen dat een man wie ik zo toch gewoon door dat dunne kabeltje heen moet. hè. Hey. Ja, ik zou er ook problemen met hebben als ik internet heb. Maar goed, Bas, we zetten dit fijn de microfoon aan. Ga ik nu fijn vertellen wat we gaan doen vandaag. Ja, is goed. Als ik niet te verstaan ben of als ik te snel ga, laat me dat ook even horen. De vorige keer is dat wel doorgekomen. Wat gaan we gewoon van beginnen? We gaan beginnen met... Ik ga me in ieder geval eens even het huisje aan doen. Dat word ik nog vergeten.
Ja, hoe gaan we mee beginnen? We gaan beginnen met het marineren van de kip. De lui wat een pakketje besteld hebben, die zijn gisteren persoonlijk het Remco dat afgeleverd. Die hebben die hebben alles natuurlijk al gemarineerd en alles toegekregen. Dat is toch het voordeel van als ze zo'n zwaar pakketje besteld hebben. Maar ja, voor die andere lui, we gaan er nu ermee beginnen. Het recept, in principe is het voor 4 personen. Dus ik pak 4 teentjes knoflook. Die gaan we even snijden. En ik weet niet of je nog weet van de vorige keer. Wie krijgt er makkelijk de schilder vanaf? Dat is een quizvraag, maar of ze goed hebben opgelet. Voor de lui wat de vorige keer niet gekeken hebben. Ik ga even met een mat bovenop de knoflook. Dan gaat het makkelijker, krijgt ze makkelijker de schilder vanaf. Ik heb nog die neven de koude staan, dus eigenlijk kent ze de rotzooi, dat is ideaal. Kent ze nog wel op kwijt. Als ze een gaat barbecue en elektrisch hebben, ja, dan wordt dat een beetje moeilijker. Ja, het geit wel natuurlijk, maar dat doet het langer voor de weg is. Het geit wel, ja. Ik denk ook dat het, moet gewoon natuurlijk op kolen. Of briketjes, wat ze wil, maar het is wel beter. Ik snij in ieder geval even een knoflook, de andere doe ik dadelijk wel. Daarna, wat gaan we bij de knoflook gaan we ook doen? Voor daar gaan we nog het honing erin. Ik moet even zelf goed naar het recept kijken. Als ik heb hem al vaker gemaakt. Dan proef ik het meestal. Doe ik er ook gaat erin. Eigenlijk een beetje op gevul, maar voor de lui wat hem de eerste keer maken. Daar is het, moet ik wel even een beetje de verhouding. Het is redelijk aan de smaak, de marinade. Dus dat wil zeggen dat er pikant is. Mocht ze dat niet zo pikant willen, ik heb gisteren, toen de lui het recept aan het lezen, al de nodige appjes gekregen van klopt het wel, die 4 eetlepels tabasco. Voor het recept is het lekker. Ja, succes, van ik houd er niet zo van. Of ik wil ook voor de kinderen, dat de kinderen er ook van gaan eten. Ja, dan is er minder tabasco erbij. Ik heb nu een teentje knoflook, die andere doen ik dadelijk wel. Dan gaan we dus 4 eetlepels honing bij doen. Ja, en een goed duwen. Heb ze eigenlijk een, dus 2, 3, 4. Dan even doen we dan ketchup. Al we de vraag gekregen, moet dat nu Hela zijn? Of ketchup? Ja, als het Hela is curry. Eigenlijk is er maar één soort curry. Ja. De meeste frituren en bek die snappen het al, want anders zijn ze weinig klanten. Maar ja, gewoon Hela moet het bij. Dat is 8 eetlepels. Ook een beetje 8 eetlepels ketchup, worcestersaus. En vooral nog, lekker voor de smaak. Doe voor ook 8 eetlepels van de bij. Dan even 4 eetlepels tabasco. Of gaat minder, ligt eraan wie ze van de of ze van Spicy Hills, maar die over de bij. En dan nog gaat mosterd, dat zijn wel 4 theelepels. Oftewel, ja, gaat meer dan 1 eetlepel. Ik denk ook hoe groot die eetlepels zijn, maar zo kan het ook iets van de bij doen. Dat gewoon voor mengen. Moet ik alleen even langzaam vragen of mijn assistent even de kip uit de ijskast wil pakken, want daar heb ik nog niet op de tafel gelegd. Zoals je ziet staat ik ook hier in de volle zon. De vorige keer waarover gaat Roder aangelopen, dus Remco en Erwin die hebben zich al wijselijk uit de zon gezet. Ja, sowieso. En een liter zonnebrandcrème natuurlijk opgesmeerd. Dus dat is heel goed. Dadelijk gaat de zon achter het glas. Dus de sfeer zijn eigenlijk ook als het ware gemarineerd nu. Nee, dat stukje. We zijn even... Ja, vorige keer. Vorige week wordt het slechter weer. Vorige week eigenlijk, ja. Maar ja, dus dat is van die marinade hebben. Schnitzel ik dadelijk de kip.
En ja, wat ze wil, dunne reepjes. Je kent ze hem zo dadelijk door de stekjes heen vlechten. Je ziet die al in de bak liggen. Ik heb ze net er al erin gelegd. Doordat die satéprikkers. Sommige hebben ook ijzeren, ja dat hoeft natuurlijk niet. Maar doordat die satéprikkers in het water liggen. Voordat dat ik de kip ongeveer een half uur laat vermarineren. Die satéprikkers ook, ja dan vatten ze niet meteen vlam. Die wordt de kip al gebracht. Dus ga ik gewoon de kip snijden in grotere blokjes of in reepjes wat ze door die stekjes heen rijgen. Leg ze er nou in de marinade. Ja, reur het gewoon af en toe een paar keer om. En dan kom we dadelijk weer terug. En dan gaan we beginnen met de kip. Dus we gaan daar eerst die kipstekjes zetten. Als we dadelijk terugkomen, dan gaan we de salsa maken. Die is al wel lekker erbij. Ik weet niet of de meesten het al gezien hebben. Ja, Remke, ik word deze week nog aan het proberen, zeg maar. Dus ik ga even het receptje proberen. Remke had ik een bericht op Facebook erbij gezet van een limoentje of citroentje. Essen heb ze liggen. Wat lekker erbij. Dat ik door de avocado of de tomaatjes te doen. Heb ze hem niet. Misschien heb ze nog wel een flesje met citroensap, kinderoog. Of gaat anders, maar het is wel lekker om erin te doen. Dus ik ga de kip snijden en dan ga ik de kip marineren. En dan kom vandaag weer terug. Dat klinkt hartstikke fijn, Bas. Och man, het water loopt nog alweer heel goed uit de mond als ik hier bezig zie en ook ruik. Want de zet nu nog het korter op als vorige keer. Ja. Dat is ruiktechnisch. Is dat, man. is dat helemaal fantastisch. Is dat goed, ja. Ja. Goed, ja, bij Sander, Kim en ik zeg het verkeerd, bij Jorg, bij Kim en bij Sander zijn we op bezoek. Sander al weer op. Sander, wat is eigenlijk? Sander! Dat wil ik verstoken, het erachter. Kom! Ja. Dit is in zijn hoes. Hij is in zijn hoes, hij is in de boomhut daarachter. Ik schrok me al helemaal een hoedje, toen we hier aankwamen. Want Sander, die had een apparaatje en de kent gaat met die boomhut. Dat moet voor even laten zien op beeld. Kom je even tussen de zin staan, dat gaat wel. Dat is ongeveer meter, dus dan mag dat. Dus vertel maar even aan de lui, een beetje in de microfoon zo. Van, wat heb ze in de hand? Wat is dat? Dit is een automatische rookmachine. Kijk maar eens aan het rook naar de data. Ja? Ik druk hierop en ik heb hoe de data rookt. Ik zie inderdaad verwarde brandweer al bekend Ja, bellen met Sander en je toen ik wel mee. even voor de gek gehouden. Hè. Het gewoon rook in dat ding staan. Dat is gewoon helemaal goed. Hey, en heb je ook nog een beetje een andere hobby dan in boomhut in de brand zitten, heb je begrepen. Hè? Wat is dat? Muziek draaien en zo allemaal vind ik zo leuk gelukkig, ja. Ja. Dus Nou, Buff, moest gaan oppassen, jong. ja, of Dat dicht. weet je, nee, Of dicht, dat is de vraag natuurlijk, hè. Ja, zeker wel. Ik denk dat ik eerder moet oppassen. Ik heb nog het langer liggen. Ja. Dus heb ze ook verzoekplaatjes voor dadelijk. Dus een nummer tussen 6 van nou, daar zouden we nu eens eigenlijk echt gewoon Urkje Grillen lekker met moeten beginnen vandaag. Of zei ze nou, ik vertrouw er wel op wat Remco nu opgezet tot dat goed is. Ik vertrouw er wel op. Vertrouwt ze erop? Nou, dat is wel goed om te horen. Dat vind ik fijn. Remco zet een fijn muziekje Max blijven. Max blijven. Dan denk ze in tussen die maar even van nou, dan mag ze dadelijk nog eens even een plekje zelf aankondigen. Zullen we dat doen? Goed. In de tussentijd gaat Bas even wieren. Je kent zelf aan de slag dus met het knipperen van de knoflook. Ja, Laat de en- Bas even in beeld staan. Tevens komen ook alweer die foto's binnen. Heb je de telefoon van Urkje Grillen? Er zijn net alweer berichten van Jeroen Lenzen en Roy Hermans binnengekomen. Heb je nog leuke foto's? Stuur die naar 06 8281 6197. Dan posten we die gewoon. Ja, kunnen we het helemaal goed. Top. Zeker weten. Ik heb een plek ontdekt, te gek, te amuseer ik me kapot. Met de zomer in de bullens en de zwembox aan de vod. Beter dan een drukke camping, geen kwaak en geen geschreef. Het is hier zonnig in het zuiden en de meidjes lachen lief. Pumpjes in mijn oploop zwembad, geen stress en geen gejaag. Je bent met tonnen met de jongen, 12 calippo's in de maag. S'avonds lekker barbecue en een ijskoud putje bier. Zo moest ze kennen blijven man. Wat wil ze nu nog? Nog een putje bier. Burger lekker een station is voor de Gaia her. Dik die pijn voor boterham, mijn fijne gegeten aaien. Blote voeten pad gelopen, dik de bios op de hoek. Als er een dag eens niks is, in de hangmat met een boek. Gisteren met de oude trein met nog ik bij de machinist. Jo, de hemel neemt steeds verweten dat het barstand is. S'avonds lekker barbecue en een ijskoud putje bier.
kennen blijven man. Wat wil ze nu nog? De caravan steekt op de oprit van mijn hoes. Op de beste reisbestemming van de wereld. Geparkeerd in prachtig Parkstad, Bloemenbloed. Lekker zoetjes in de zon in zomers helle. Zo moest ze kennen blijven man. Wat wil ze nu nog? De caravan steekt op de oprit van mijn hoes. Op de beste reisbestemming van de wereld. Geparkeerd in prachtig Parkstad, Bloemenbloes. Lekker zoetjes in de zon in zomers helle. Zie ik me kapot en met de zomer en de vullen lekker in de dagje wat. Loop ik hier straks aan blijven en geniet de alsjeblieft. De zon hier helle en de windjes ja. Kom je in de optocht zwemmen, want in de straat en ging gejaagd. Met mijn tonnen is begonnen, 12 kalibers in de maak. Samen steeks van een kilo en ijskoud grasje beer. Ze moest het kennen blijven man. Wat wil ze nu nog? Oh, het pleitje wordt gewoon afgelopen en we zitten hier in de tussentijd gaat te kloemelen en ook lekker gaat te eten. Want die Jorg en Kim die hebben niet de heerlijkste dingen op tafel gezet. Fantastisch. En dit is toch inderdaad, ze zei van ja goed, we gaan even lekker bij Lu gaan grillen. Dat is leuk. Vind ik leuk en dan ook dat ze zo fijn verzorgd weer, zie je ook weer gewoon. Man, heerlijk. Maar ja goed, ik heb vorige week natuurlijk Sylvan, Rick en Koen nog even aan de lijn gehad. Ja. Toen heb ik Sylvan ook op beloofd of vragen een keer bij hem balkon gewoon. Ja. Dus ja, dat gaat lukken. Okay. Ja, we kunnen binnen een barbecue had er gezegd, dat was allemaal geen probleem, want dan moest je ook opnieuw verven. Dan ziet het ongeveer zo uit wie de boom van Sander. Ja. Zonder afstandsbediening normaal. Dus Sylvan als een kiekenbest, zo kunnen we het ongeveer uit te zien. Dus Bas, nog alles zonder controle? Controle ja, ik heb langzaam de grill al het wasser op de barbecue gelegd. Dus ik ga daar even de deksel erop doen en ik kan het al goed vuur verwarmen. De kip ligt in de marinade. Dus overwerken, de stekjes die liggen te wachten. Dan kunnen we dat dadelijk aan gaan rijgen. En dan kunnen we zo meteen de salsa gaan maken voor de bie. Klinkt gewoon hartstikke goed en hartstikke gezellig. Als we dat dan toch over salsa hebben, zouden we dan ook gewoon zo'n pleitje draaien? Oh, ik word al even bang dus ik zeg zo, dan gewoon even gaan dansen of wat. Dan alle onze kiekers meteen weer op nul. Nu kunnen we een brugje naar salsa, om dan meteen te gaan dansen. Dat is alweer... Vertrouwens al gaat van appjes binnen of zo. Ja, dus ik net zei, Roy Hermans had al een aantal foto's gestuurd. Die stonden ondertussen ook op Instagram. Nina Hoen heeft al via Instagram dingen ingestuurd. En Jeroen heeft ons net gevraagd wie het zit met de Houseparty app. Dat is sinds nu net een minuut geleden online. Dus wil je wel meedoen? Gewoon gezellig meedoen. Ja, dan zien we terug wel op ons beeldscherm komen. Zo leuk zijn. Uiteindelijk wel. Als je het wil weten, je staat achter de aardbeien. Ja. Dus als je denkt, waar kom ik uit als ik op de houseparty doe, achter tussen de aardbeien en de oliven voor de houseparty app vandaag staan. We gaan nog wel kijken of we vandaag ook de Zoom erbij kunnen zetten. Dat hij verveur gekregen. Dus gooi hem erin, laat lekker het appjes binnenkomen, kunnen we het allemaal goed. Als we te snel gaan met de barbecue, moet je het ook vooral laten weten. Ja. Dus stok dat ding op. Ik weet, vragen, verzoekjes, diensten in. Zeker weten, zeker weten. Bel ons anders gewoon, dat kan ook, maar ook in het rollen goed. Best zijn een Hollander en verstaan ze het niet wat we vertellen. Dan heb ze pech. Heb ze gewoon pech gehad. Dus dat is eigenlijk de boodschap die we willen met. Boodschap duidelijk. Ja, zeker. Vacila los rumberos.
sociedad. Barranquilla hermosa, yo te canto ahora, con gratitud y amor del cantor al pueblo que adora, a la nobleza y sentir de su gente acogedora, a mi patria chiquita que me apoyó. Tu nombre para mí significa la esperanza de la vida. Llegué a ti cuando tenía mis 14 primavera. Bla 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 ble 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 blu blu blu. Pa pum pum pacata pi pi po po po. Tomé mi resolución. Que lo sepa todo el mundo que en Barranquilla me quedo. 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 Me quedo viviendo al ollero. En Barranquilla me quedo. Yo te lo juro y no soy cañero, bebé. En Barranquilla me quedo. En la arenosa me quedo. En Barranquilla me quedo. La mejor tierra antillana, donde la gente está grata, Puerta Lama y de la salsa, va mi Dios que yo le pego, quien te libre de esta raza, y si a mí me meten preso, Barranquilla a mí me saca bombero. En Barranquilla me quedo, en tierra firme me quedo, en Barranquilla me quedo, yo lo pregono porque te quiero tú. En Barranquilla me quedo, en la arenosa me quedo, en Barranquilla me quedo, a Barranquilla querida yo le traigo este mambo. ¡Ay! ¡Salud! Y con usted, Chelito de Castro, de Barranquilla con sabor. ¡Apriétala! ¡Vamos! En Barranquilla me quedo sabroso y nada más. Barranquilla me quedo con sus mujeres, que lindas son sus mujeres. Barranquilla me quedo a gozar. Tierra linda y tropical. Barranquilla me quedo a gozar. Te juro que me quedo a gozar. How much of my mother has my mother left in me? How much of my love will be insane to some degree? And what about this feeling that I'm
never good enough? Will it wash out in the water, or is it always in the blood? How much of my father am I destined to become? Will I dim the lights inside me just to satisfy someone? Will I let this woman kill me, or do away with jealous love? Will it wash out in the water, or is it always in the blood? I can feel the love I want, I can feel the love I need, but it's never gonna come the way I am. Could I change it if I wanted? Can I rise above the flood? Will it wash out in the water, or is it always in the blood? How much like my brothers do my brothers wanna be? Does a broken home become another broken family? Or will we be there for each other like nobody ever could? Will it wash out in the water, or is it always in the blood? I can feel the love I want, I can feel the love I need, but it's never gonna come the way I am. Could I change it if I wanted? Can I rise above the flood? Will it wash out in the water, or is it always in the blood? I can feel the love I want, I can feel the love I need, but it's never gonna come the way I am. Could I change it Wie if I meneer Lanze wanted? steekt intussen Rise above the zijn ook flood? de hoofdkracht, ja. Wash out in the water. Nog even Is goed it zeggen. always Ja, het zou in leuk the zijn als het blood? gewoon even zwijgt. Ja, fijn plaatje Remco. Want dus die eens even kijken wat achter ons allemaal aan het gebeuren is. Bas is even een hoog ingedoken, zenig. Hier doen in tussen snel het bezoek is erbij gekomen. Het wordt hier ook gaat gezelliger. Zoals ik al zei, Bij Lenzen staat de huisparty aan. Alleen heb ik niet het idee dat ze het met krijgen. nee ja. Ze zijn aan het kaarten of ze gaan het zien. Tot Het ze zou ook doen ze- natuurlijk kennen dat ze gewoon een filmpje van vorige keer weer aangezet hebben. Maar de vraag is natuurlijk even bij Jeroen wie het met de brik is. Ja, wie is met in de brek? Na 2 weken in de vriezer, dan zal toch op een gegeven moment zo'n brik, gaat gewoon Is door. dat wel een temperatuur? Is dat wel op temperatuur in tussen. Maar nu dat barbecue nog op 1000 graden kreeg, ja, dat is Dat natuurlijk is het... even de grote truc. Dus laat vooral ook even weten via de app of... Ja, ik kreeg je weer een appje binnen en Oh, ja. dat is Patrick Kersenmakers. Dat is een vraag voor Bas. Ja. Vraag eens aan Bas. Vraag eens wat Bas vanmiddag heeft gedaan bij zijn beste vriend Paul. Wat ik gedaan heb? We hebben al geslopen. Paul is afgelopen donderdag hij de sleutel gekregen met Mandy. Die gewoon een redelijk projectje aan. Wat met Mandy? Ja, zeker. Vanuit Luciastraat gewoon zo wel aan de andere kant van Beek. Wel een van de zwaarste keng van Beek, laat ik het zo zeggen. Hè. Als ik boven zo
Neven me zit en mijn vrouw zit toe, is misschien nog te kijken naar de vorige keer, heb ik nog het commentaar gekregen. Je meent het. Dan gaan we wel langzaam richting Elsen, hè? Dus het is gaat zwaarder dan... nee, ja, wat hebben we dan gedaan? Ik heb daar een keuken uitgehouden. Je hebt balk van het plafond en we hebben een vloer eruit gerammeld. Dat was een tegelen vloer. En daar zat nog een dekvloer onder. En daar weer eigenlijk de dekplaten. Ja, je kent je de reclame van, er gaat toch meer in dat ze denkt. Ja. Ik denk, als ze daar gaan vullen bij Paul, dat ook nog gaat gebeuren. Dat ze daar ook die ganse kroepruimte nog gaan volduwen. Maar Oké. nee, was goed. Goed verzorgd. Stukje vlaven gehad, een breadje. Oh, netjes. Ja, pintje had er was in aangeboden. Dus dat... Dus bij deze, meneer Koumans, de volgende keer wil ik ook een pintje. was het volgende keer Gerrit Pintje. Maar voor de rest waren leuk om te doen en goed verzorgd. En, Maar goed, de zes, daar wordt volop vertummerd. Eigenlijk het ganse huis is leeg gehouden. ja. Dus als ik het goed begreep en dan even gaat dingen nog samenvatten. Als het toch uit terrein ligt, dan heb je ook een binnenlocatie voor als het slecht weer is. Ja, Dus, ook de tuin. De tuin zit er nog redelijk begaan Ja, doen. maar goed, dus we kunnen ook in huis barbecuen. We mogen het echt vies weer zijn, dan kunnen we Ja, binnen. en er zal nog geen internet liggen. Maar ja, de Neven woont de familie van Schendel, dus ze gooien door de kabel. Of prima. aan de overkant van de straat, daar woont Elmar. 100 Ja, ja. meter, hè, dat makkelijk. Nou, Ik ken voor Elmer, we hadden gewoon alles laten slijpen. en daar kan ook een afzoeking maken. Dus dat komt dan zeker wel door. Geregeld, oké, ja. Ja, nou goed, dus is het toch dat Urkie Grillen en Berk Dat uiteindelijk toch snel rondgeeft. betrekt voor toch gewoon Ja. het ganse deur op de bies, zullen we maar zeggen. En uiteindelijk is het dan de bedoeling dat we zelf niks meer doen en de rest alles voor ons deed. Dat is altijd mijn eerste bedoeling. Niet alles wat ik doe in Remco. Heel fijn. Ja, ik hoop dat de vraag van Patrick Kersenmakers die met beantwoord is. Dus ja, ik denk het wel. We waren er zelf ook bij. Petje, ja, we hadden Maar daar bij... hebben ze niks gedaan waarschijnlijk. Ja, die kent ze maar. Ja, daarom. Gaat op de telefoon kijken, hè. Ja. Af en toe zo die oren wrijven en voor de Ja, rest... zij verwacht tegen me dat er nog dat er nu een afspraak heeft voor de eerste keer als eerste klant bij de kapper. ja, het zou wel tijd werden. Ja, dat is ook- dat begint echt te groeien bij hem, joh. Het sluipt echt die spuik uit. Hoe Ik heb morgen staan als bij de kapper. Deze week kon ik niet meer, maar de week daarna... Ja, je bent man meteen aan de beurt. Is dat zo? Ja, die kunnen we echt zo'n ik zo'n model in die pot Ik kan dadelijk gewoon ik met neven rollen van liggen. Ik wil nog een uitzending aankomen. Urkeer knippen. Ja. Ik Ik denk heb dat zeker een uur nodig om te knippen. Oh ja, goed. Ik bedoel, over het algemeen die kapsters die de hoeven niet te vragen of ze gaat te vertellen. Ja, Dat die geeft van mij gaat vanzelf. wel redelijk gaat te Ja, vertellen. die wil ik het te vertellen. Dus ja, dat... Ik denk dat ik 5 minuten in de stoel zit en 45 minuten moet loesteren naar stomme kal en gezeven. Ja, nou prima. Ja, dan moest ik voorstellen, dat zit nu 7 weken geleden is dat. Dus als de maandagmorgen aan de beurt is, Hey, ik hoop dus op die best voor de volgende Urkie grillen. het wordt spannend. Hey Bas, moet we nog een muziekje doen? Of, Door nog geen muziek, ze gaan gewoon vanaf weer met de salsa. Dus dan kent iedereen eigenlijk alles wat ze net van het boodschappenliesje van de kip hebben gehad. Oh. Wat ze nog niet gebroken hebben, ja, dat kan ze klaarzetten. En dan kunnen we dat zo meteen met aan de slag. Ja. Nou, dat voor de lui die Patrick Kersenmakers niet kennen, dat is hem, we hebben hem even vol in beeld gezet. Dus ja, het pakket, de pakketten heeft er gekregen gisteravond. Of het eerste of de eerste pakketten. Ja, nee, het wordt gewoon met een Turk in het kallen. Toen kreeg ik dit. Dus excuses daarvoor. We hebben Hey, tussen Sander op vrij achter de social media gezet. Dat klikt ons af en toe fijn door de Instagram foto's heen die het groot allemaal schick. Dus Vooral blijven insturen op 0682816197. oh, ik zie niet in de tussentijd inderdaad op de Zoom. Vusje! Vusje, ik Het zie zijn een de Vusje kois. van Lanze. Ik zie een kois. Ja, goed, dat Ja, dat past zie goed. ik zie die Vusje wel liever als hem. Dat is wel... Dat is het ding wat zeker is. Die kan ook fijn naar de zalm kijken dat we dadelijk op de barbecue gaan streamen. Zoals we Ik het kreeg ook zo net een noemen. berichtje van Erik Kerkhoffs, dan ga ik de barbecue nu opstoken. Oh, dus dat is wel op tijd. is lekker op tijd, 16:39. Ja. Goed Erik, we gaan een inhaalslag met die maken. Ik bedoel, anders bel die Shang even. Tot hij nog maar even gaat loggen aan. Het voordeel is van Erik, hè. Ja? Remco had hem gisteren een pakketje bezorgd. Ja. Dus die voorbereiding, ja, daar had ik de salsa moeten maken met vlees, had er niet over te marineren. En ja. ze had er wel allemaal kant en klaar aangeleverd Dat gekregen. scheelt Dus- natuurlijk een jas. Dus ja, als de volgende week slummers zijn, volgende week hebben we al gehad. Volgende week hebben we gehad. Volgende week hebben we wel gewoon de crème de la crème van Bassoeren, toch? Ja, dus je kan Als het de er al, Bassoeren zei ze dat ook. kan ze al even voorbereiden. Lekker sper heb je gewoon volgende week Dat maken. bedoel ik. Sperripjes. Dus dat als je kun- nu al boxen wilt bestellen, hè, dat kent vanaf nu.
Tingers? Dat kunnen we dan genoeg 0682816197. Dan kennen ze er 2 personen. Ja, Petje? 2 personen. Is 1 box. Voor €24 krijgen ze alle gerechten in die klaar zijn gemaakt. Nou, even kijken wat voor dat komt dinsdag. Oké. Maar dan kunnen ze wel andere bestellen. Oké. Ja, goed. Regelen we. Hey, gewoon gaat muziek doen? Ik vind het helemaal lekker. Ik heb het gehoord. Ja, dat kan wel. Zal de microfoon niet zetten. It's not unusual to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone. But when I see you hanging about with anyone, it's not unusual to see me cry. I wanna die. It's not unusual to go out at any time. But when I see you out and about, it's such a crime. If you should ever wanna be loved by anyone, it's not unusual, it happens every day. No matter what you say, you'll find it happens all the time. Love will never do what you wanna do. Why can't this crazy love be more? It's not unusual to be mad with anyone. It's not unusual to be sad with anyone. But if I ever find that you've changed at any time, it's not unusual to find that I'm in love with you. Whoa, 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 whoa. Ramco, pleitjes alweer afgelopen. Ja, hij is alweer even. Kijk, in de tasje die het wordt beeld nog op die gestelte. Dat is wel fijn als ze gewoon als ze bij Jorg op bezoek best. Ja. Dan kent zelf die camera's. Die gaat biedrijden. Dat komt toch goed. Ja, toch rust, denk ik, qua... Nou ja, ik denk dat we ons nu een teamlid hebben gevonden. Teamleden hebben gevonden. Ja, Alexander is er ook goed. Ja, Koen wordt ingeruild. Want Sander, dat is jongen toen strak te springen en die flightcases allemaal uit de terrein te halen en die kabels allemaal toe te trekken. Dus dat zit wel goed. Maar goed, Bas, we gaan even naar de grillcam. Naar de grillcam? Ja. Wel, af en toe gaat een vleesgewicht jagen. Nou ja, wat hebben we dan nog over? Ja, die advocaat over. Ik heb natuurlijk, omdat ik ook voor de lui over te gast zijn, tot vandaag gaat het natuurlijk voor moeten maken. Dus ik heb al een avocado, heb ik al gesneden. Wat gaan we met die avocados doen? Ik gesniet hem door midden. Haal ze de pitroot. Jongens, staan even op de achtergrond. Maar het werkt wel, dus pitje over de roet. Dan halveroog de... Dat liep net een... wat voor een oester... de roet zijn het halen, maar dit is gewoon een stukje avocado. Daar gaan we... ja, wat gaan we met die avocado doen? Daar gaan we gewoon stukjes van maken. Ja, het zou eigenlijk het riepen avocados moeten zijn. Maar ja, als je ziet er gisteren bij de plaatselijke supermarkt, dan moest ik ook voor die pakketten te vullen, dan moest ik er nog een gaat hebben. Dus de shop wordt op een gegeven moment leeg, maar dat zorgt wel bij meer dingen. Het koriander. Dus dat is eigenlijk ook wel een tip voor volgende week. Als je geen pakket hebt, dan zorg dat als we dinsdag het menu online zetten, tot ze op tijd naar de winkel gaan. Ja. Ik heb al gehad collega's van me die bestellen bij de Albert Heijn. En wie vorige week bijvoorbeeld toen was van nog een twijfelen, gewoon voor doonzaterdag, omdat het slecht weer wordt. Kijk, Veer kan de beste uitzending maken, maar het gaat gewoon een beetje om de interactie van de lui. Die appjes wat we krijgen, dat via die houseparty.
Een collega van me stuurde me al een bericht van ik heb nog geen boodschappen gezien en ik moet voor 12 uur vanavond de boodschappen doorgeven bij de plaatselijke appie. Dus ja, komt dat nog? Zeg ja, ik verzon nog in twijfelen of we het wel of niet laten doorgaan. En ja, dus dat wordt het verhaal. Maar ja, dus ze moest wel op tijd zijn, want niet iedere supermarkt heeft bepaalde ingrediënten op voorraad. Maar ja, als we die avocado's geschild hebben, gewoon voor daar stukjes van maken. Gewoon geen blokjes. Die doen voor in de... Doe vandaag een kom in een bak, wat ze zelf wil. Dit was ook voor de lui van het pakket. Je moet ze natuurlijk wel ook zelf gaan doen. Hè, want het is niet dat ze alles voor geknald krijgen. Dus dat ook bij al die restaurantjes wat ze tegenwoordig gaan bestellen. 70% van het restaurant en 30% dan voor zichzelf. Ze moesten natuurlijk wel gaan doen. Dat doen we in een bak. Dat kniep voor dadelijk. Gaat limoen overheen. Of citroen. Wat ze zelf wil. Ik zie dat ik niet meer beweeg op het beeld, dus ik weet niet of iedereen mij nog ziet. We gaan het even oplossen. Ik heb dat in de tussentijd ook al gezien, Bas. We gaan zo weer. Oké. We gaan even een muziekje in de tussentijd aanzetten. Goed. If you change your mind, take a chance. I'm the first in line. Honey, I'm still free. Take a chance on me. If you need me, let me know. Gonna be around. If you got no place to go when you're feeling down. If you're all alone, when the pretty birds have flown, honey, I'm still free. Take a chance on me. Gonna do my very best, and it ain't no lie. If you put me to the test, if you let me try, take a chance on me. That's all I ask of you, honey. Take a chance on me. We can go dancing, we can go walking, as long as we're together. Listen to some music, maybe just talking. To know you better. 'Cause you know I've got so much that I wanna do. When I dream I'm alone with you, it's magic. You want me to leave it there, afraid of a love affair, but I think you know that I can't let go. If you change your mind, I'm the first in line. Honey, I'm still free. Take a chance on me. If you need me, let me know. Gonna be around. If you got no place to go when you're feeling down. If you're all alone, when the pretty birds have flown, honey, I'm still free. Take a chance on me. Gonna do my very best, and it ain't no lie. If you put me to the test, if you let me try, take a chance on me. Take a chance on me. Ja, we hebben Bas weer bewegend in beeld gekregen. Ik heb gewoon een tussentijd ook weer aangezet. Dus gewoon toe voor die familie de kwam. Ja, het is Ik zit dat veel nog ook wel van. Het zit allemaal goed op weer vandaag. Het kan gewoon dat we juist hebben gezegd dat we vandaag geen technische problemen zouden hebben. Dat My zal nog love is strong enough to last when things are rough. It's magic. You say that I waste my time, but I can't get you off my mind. Oh, I can't let go. 'Cause I love you so. If you change your mind, I'm the first in line. Honey, I'm still free. Take a chance on me. If you need me, let me know. Gonna be around. If you got no place to go.
Bas, de Max weer. Nog weer. Ja, de Max wel weer vertellen. Ik Dus wou nu weer- toe, let op, we gaan weer met deel 2. Ik word gebleven bij de limoen. Die heb ik erbij gedaan. Dus ik neem aan dat je de tussen die toes ook allemaal gedaan hebt. Dan even de tomaatjes, kersttomaatjes of je hebt cocktailtomaatjes. Die deed ze gewoon door midden of in veren, wat ze wil. Doe er even 2 snijden. Die andere doe ik dadelijk wel erbij. Die deed ze ook gewoon bij de avocado. Dan even een un. De lu van wat het pakketje toe hebben gekregen, ja, daar zit een ganse un bij. Je moet even kijken voor zichzelf. In principe hoeft er als je een voor 4 personen maakt, daar hoeft eigenlijk maar een halve rode un erbij. Dus kijk maar, als ze er van helft kan ze het meer erbij doen, maar in principe hoeft dat niet. Reepjes? Blokjes, reepjes. Blokjes, reepjes, Patrick, dat maakt allemaal niet goed. Ja, als we het over hebben, het komt er, wie ze nog niet, het komt er op dezelfde manier goed eigenlijk. Of je nu blokjes maakt of reepjes, als ze er eenmaal over een paar dagen hebben ze er... Dus we hebben wel in de gaten tot er weer moeilijke vragen wilt stellen. Dat is altijd dezelfde. Ja, dat is... Maar Niet dezelfde dat die vraag stelt. dat waren ook degene wat zei van, wel niet, je hebt meer drank en je hebt makkelijker recepten. Ja. Dus ja, ik weet niet dat de vorige keer hoogstand abracadabra was, maar voor mij wordt het toch gewoon goed te volgen. Maar. Maar vooral dat meer drank, dat soort wel... Daar gaat het maar gelegen. Ja, dan drinken ze vandaag 4 punten in plaats van 3. Hè. Ja. Maar wel dat cola tussendoor. hè. Dat scheelt. Cola Zero, hè. Cola Light. Nou ja, dus we kunnen even de untje niet. Ik heb ze bijvoorbeeld last van, ja, rode un, het gaat minder dan een witte un, maar mocht ze tranen in de ogen krijgen, zit ik dan in een pot pindakaas, de neven, en dan ze zich open. Ja, dat is de tip. Dat scheelt ik. Ja, dat is de tip, dat heb ik ook aan Aniek verteld. En aan alle meisjes bij ons op de groep. En die zei allemaal in een pot pindakaas. Ik heb al gedaan, zonnebrillen op. Ik moest me huilen. En de pot pindakaas hebben we het allemaal geprobeerd. En het werkt, het is echt... Maar goed, dus als ze emotioneel was aangelegd, overal pindakaas in toezetten en dan... En dan ook nog eigenlijk even met een mes erin. Hè. Ja, dat een beetje de aroma je tegemoet komt. Hè. Ik leer hier weer dingen dat... Doe eens volgende week alleen maar uien. Maar, ja. Ook even in blokjes, hè, voor meneer Kersenmakers. Snijden in blokjes, het hoeven geen reepjes te zijn, maar gewoon gaat blokjes. Snijd ik die. Doch dat ook doen, de andere helft die zal ik dadelijk nog even erbij doen. Ja, die kent ze ook samen bij de avocado en de tomaatjes voegen. Dan hebben we het koriander. Snijd er ook gewoon een paar stukjes van. En dan doen we nog het peper en zout erbij. Dat ga je ze gewoon even husselen. En dan heb ze de salsa eigenlijk klaar. Dus we gewoon een plaatje draaien. En vandaar ik gewoon voor de kip en het stokje rijgen. Ja, dat kunt je eigenlijk in de tussentijd ook al doen. Dan kun je dat gepleid is en dan kun je dan langzaam de kip op de barbecue gaan leggen. Dat we gaat kunnen gaan eten. De vorige keer zijn we en later gestart. En we zijn begonnen met die moingballs. Ja, die moesten langer erop. Dus sommige jullie schreven al gebrongen. Dus vandaag... Vandaag doen we het andersom. Dan gaan we de honger stellen. Gewoon even de honger stellen en daarna een lekker stukje zalm. Die marinade gaan we vandaag ook nog maken. Die is niet zo moeilijk. Maar wel lekker. En dan over 8 stukjes zalm grillen. Dus dan liever... Kunt daar vast en zeker goed. goed. Een urkje aan het grillen. Hè? Een urkje, ja. Dus ja, dan kunnen we ik denk dat we nu een kwartier kunnen eten. Ja, heerlijk. Ik zou zeggen, heb je ook salsa muziek in aanbieding? Voor de salsa. Ik denk wel. Wat hebben we nog een aanbieding? Kijk eens even die... Joe Ario. Ja, zo gaat ding niet. Joe Ario. Nee, wacht, ik heb kans gedaan, anders kunnen we nu dadelijk. Nee, dat moet ook echt naar het ding. Oh ja? Ja. Speciaal voor u een aanbieding, de Buena Vista Social Club Cupper.
llego a Puerto, voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto, voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto, voy para Mayarí. El cariño que te tengo no te lo puedo negar. Se me sale la babita, yo no lo puedo evitar. Cuando Juanica y Chan Chan en el mar servían arena, como sacudí el jibe, a Chan Chan le daba pena. Limpia el camino de paz, y yo me quiero sentar en aquel tronco que veo, y así no puedo llegar. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto, voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto, voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto, voy para Mayarí. Dus mocht ik het niet metgekregen hebben, dus in de tussentijd, als je de salsa zit het bereiden, dan kun je de kip en de marinade alvast uit de ijskast pakken. Want die zullen wel gekuld liggen, hoe zat het? En als ze dat nu doen is met z'n tweeën natuurlijk op 1,5 meter afstand, wat de ander ook gaat foto's maken. En die insturen naar 06 8281 6197. Kunt dat helemaal goed. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto, voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto, voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto, voy para Mayarí. In de tussentijd zijn we hier volop bezig om Sander instructies te krijgen als nu social media master. Klik maar, gaat foto's door, dan gaan we die weer in beeld zetten. Ja, dat is waar. Klik maar op de volgende. Wordt dus volop wordt ingeschikt. Als die foto van dicht nog ook te touchen hebben, nummers zijn ook nog in beeld. Als jij ook biedt dat voor Zoom hebben, dat staat nog niet aan. Dus ik even een iPhone op het laaien. Maar gewoon, maar gaat het uit. When the sun goes up, when the sun goes up,
it and don't let it die. If we put the future on hold, out in the cold, then nothing will matter at all. And when the sun goes up, the moments of it, the magic is gone. I will be running away from your love. And when the sun goes up, goes up, goes up, it's now or never, don't wait for me, love. When the sun goes up, when the sun goes up, and when the sun goes up, the moments of it, the magic is gone. I will be running away from your love. And when the sun goes up, goes up, goes up, it's now or never, don't wait for me, love. And when the sun goes up, the moments of it, the magic is gone. I will be running away from your love. And when the sun goes up, goes up, goes up, it's now or never, don't wait for me, love. When the sun goes up, when the sun goes up, when the sun goes up, when the sun goes up. Zeker. Het is toch weer gezellig, hè? Oh man, heerlijk. Dat is heerlijk. Roostparty lukken ook goed. Ja, hoe is het? Als ik wil dat is, dat is dat op die jongsport kunnen. En je leven, ik heb er vanavond niet normaal. Ja, hier is het gezellig. Oh, het beeldje hebben ze in de. Ik zit in de tussentijd is Bas Sven de kip aan het spiezen. De kip vindt er niks aan. Nee, het gaat gewoon lekker, Remco. Ja. Gewoon meteen beschuldigen dat ze mijn vuur en zo weer allemaal hebben zijn pakken. Ik zou altijd het vuur klauwen. En het vuur zit er raak voor zijn naast. Ja, dat kan ze gewoon hebben. Hey Bas, wie zijn we? Ja, we kunnen het erop gaan leggen. Ik zei, er wordt flink gespies.
Spies, ja. En beter spiezen dan spien, hè. Dat is een ding wat absoluut zeker is. Dat is nu deze periode ook minder, hè? Ik heb er normaal al heel weinig last van, maar ja. Maar ik moet zeggen, ik heb nu niet daar. vorige week even, dit wordt eigenlijk slecht weer voor Urke grillen. Maar ja, ik kan het natuurlijk niet laten dat ik toch toe zelf gaat gegrild op corona-afstand met Frank en Audrey heb ik over een avond doorgebracht. Ze zouden de wien, ik moest voor het vlees ik kwam en we hebben het vlees geregeld. Ik ga de dag ervoor short ribs al op de barbecue gelegd. Dus ze hebben er 8 uurtjes opgelegen. Dan hebben ze die ribs, die holsen dan droet. Ja, die hoefde ik maar eigenlijk droet te trekken. Dat wordt zo gepiept. Dan heb ik dat nog in de keuning gelegd. En de dag daarna heb ik daar carpaccio van gemaakt. Dus dat heb ik 3 mm gesneden. Toen een beetje met zo'n brennerke. Waar eigenlijk zo'n ding hoe ze normaal gaat crème brûlée met maakt. Vlees, gaat te weinig, maar door een beetje warm maken, dus dat ze dat vet. Dat vet maakt ze dan, dat het over het vlees gaat. Ja, dan krijg je die smaak eraan. Ja, daar even nog het rode biet, gaat maïs bij gedaan. Ja, wordt echt lekker. En gaat aioli, of zijn hier voor dat ook staan, maar gaat die olie nog erbij. Ja, wordt echt heerlijk. En daarna heb ik nog een porchetta gemaakt van varkensnek. Ja, wat heerlijk. Met tijm, rozemarijn, olie, knoflook erin. Ja, indirect. Dus de barbecue, dat deed het allemaal wel vanzelf. En als de nagerecht ga je gewoon nog word ik voor mij de jetje keer. Dat ik eigenlijk, wat dikkere nagerecht, maar ga je een taart op de barbecue maken. Taart op de barbecue? Tarte caprese. Dat is echt, wordt eigenlijk een Italiaans gerecht. Wel lekker. Het is natuurlijk, in de oven gaat dat allemaal geleidelijker. Dus je moet kijken een beetje het vuur. Dus aan de ene kant hoe het net tegen het vuur aankomt. En dan wordt het donker, maar de rest wordt gewoon op de tafel zetten. Gewoon stukjes ervan afbreken. Oh. Heerlijk. Daar gaat chocola in, gaat gist, boter, met bastardzoeker. En wordt echt... Klinkt allemaal heerlijk. Wordt echt lekker. Fantastisch. En eigenlijk het is niet moeilijk. Ja, maar dat zegt ik altijd gewoon overal erbij. Maar dus, barbecue, barbecue is inderdaad niet moeilijk. Maar het liefst zit ik toch aan deze kant van de tafel, moet ik zeggen. Dat klopt. Dus, en daarom hoop ik natuurlijk dat vrouw die spiesjes op de barbecue gaan leggen. Ja, kijk, daar gaan we even op inzoomen. Ja, eigenlijk is de barbecue, deze is op dit moment 224 graden zo gaat. Ideale temperatuur zou 180 graden zijn. Wat ze maar zo, en dan moesten natuurlijk wel indirect op het vuur liggen. Ja, de heursen al sissen. We hebben die stekjes natuurlijk in de bak met water gelegd. De reden is natuurlijk dat het dan niet zo snel aanbrennt. Als de lui dat nu toe niet gedaan hebben en ze denken van verduur gewoon nu die spies erin en ik ben even vergeten om dat stekje in de bak met water te doen. Wat zou ze zeggen, alsnog even dompelen of gewoon de gok wagen? Ja, dan moesten natuurlijk wel blijven draaien en het kent is dat het stekje natuurlijk zwart wordt. Dat maak je in principe niet goed, maar dan moest je daar even opletten als ze eraf holt, want dan kent er natuurlijk wel afbreken. Nu had Rick Wouters me vorige week een tip gegeven. Als de kip op de barbecue ligt, moest je er altijd even naar voor en naar achter met schuiven. Dan plakt de kip niet meer. Klopt dat? Ja, vooral in het begin moest je natuurlijk wel even of draaien of even, inderdaad, in ieder geval bewegen. Of dat de vuur achter, links, rechts. Maar dan moest je niet denken van, ik lik dat erop en ik loop 5 minuten weg en dan haal ik hem eraf. Want dan plakt het natuurlijk vast. Dus met andere woorden, rekende hij dus een tip over kipjes schuiven, kort samengevat. Ja. Nou ja, goed, dat is... Schuiven toch nog gaat, hè? Schuiven wordt er toch nog uit geschuift, dat zei al. Nee, ja, ligt die op de barbecue. Dan deze de klep of de deksel of wat het ook is, als je het niet hebt, dan zou je niet kunnen, maar even toe, dat ze langzaam laat grillen. Het is natuurlijk afhankelijk van wie dik hebt ze in stukjes kip gesneden. Maar draai ze er gewoon even om tussendoor en dan kent ze dat dadelijk eten. Een minuut of 5 tot 8 moeten ze erop, tussendoor een paar keer omdraaien. Dus doe 5-8 minuten en dan... Kip eten. Dat is nog eens even lekker de vaart erin, Remco. Ja.
Dus ik zou zeggen, zo'n plekje van 5 minuten uit. En dan doen we nog een drankje van 5 minuten. Dus dat is even niet urkje, maar dat is 5 minuten. Dus ik zou zeggen, doe eens allemaal lekker de kip gewoon op het ding slingeren nu. En dan komt dat helemaal goed dadelijk. En dan zijn we over 5 minuten zijn we weer gewoon fijn duur terug. Komt dat allemaal goed en fantastisch en fijn uit. Hoppakee, dan gaan we met de kip. Op met de kip. Always wanted a girl just like you. Such a PYT, pretty young thing. Ooh. Where did you come from, baby? And ooh, won't you take me there right away? Won't you, baby? Tender roadie, you got to be. Ik hoor hier in de tussentijd op de houseparty, moet de kip al op? Ja, de kip moet al op. Anders dan heb je dat waarschijnlijk gemist. Dus de kip dat gaat nu op de barbecue. Met spies en al. En als het even kent met het stekje van de spies een beetje na, het gaat vochtig. Let ze wel een beetje op dat we gewoon de volgende plaat krijgen. Ja, de outro wordt langer gaan zo. Het Spotify toch niet zo goed in hier. Ik zou eigenlijk juist nu arm om je heen willen slapen. Zoveel nieuws, zo stil is het op straat. Een elleboog was nooit zo beschaafd en er is wel meer raars, want ik bel mijn moeder met een trilling in de stem, door wat er moest van de minister-president. Goed bedoeld, stiekem best een beetje eng. In de tussentijd kennen verzinnen dat Bas de tijger op is aan het maken.
Weer een fantastische foto dadelijk even op de Insta kunnen gooien. Dus ook voor alle fotocollages kent ze gewoon Remco en Bas vragen. Gewoon gezellige food pictures maken die band. Wat toch gaat dat deze tijd, hè? Dat denk ik zeker is. We moeten creatief zijn, hebben ze ons verteld, hebben ze ons iets gemaakt. Nou ja, goed, dat moet wel lukken. Als het met eten en drinken te maken heeft, dan komt dat vast en zeker goed. 17 miljoen mensen. Is het best wel even slikken, zit de helft inmiddels thuis, maar met 17 miljoen mensen. neus in dezelfde richting komen we hieruit. Met 17 miljoen mensen. Op dat hele kleine stukje aarde. Die schrijf je niet de wetten voor. Die laat je in een waarde. 17 miljoen mensen. Ja, 17 miljoen meningen, 17 miljoen moeilijke landen om te 17 voeden. miljoen bondscoaches. Ja, dat vind ik zo. Ik kwaad je nog Ja, je hoort niet zo goed kijken met Koeman, hè, met het haar of wat hij hier. Dat is toch ideaal dat we dat Roer bent 17 miljoen hebben. Hè? Ja, dat is ideaal. kent alleen maar veel goed, zou ze zeggen. Hè. Maar blijf toe best even niet zo'n voetbalfanaat. Ik vind het natuurlijk wel een hartstikke leuk We wijzen naar spelje. het stadion moeten zoeken. Ja, onder andere, ja. Dat komt met het Tito-paadje. Ja, dat klopt. Komen de tijd kikkerij naar pingpong. Naar ping. Nee, ja, Urke Grillen, dat is goed een alternatief. Als je toen even in de tussentijd met kijkt, dan kan je zien wie tot de kipjes hier in de Bourgonjestraat zijn gekomen. Als je nu denkt van, hier bij mij toes, zijn ik ze nog... Ja, zeker houden nog gaat doorheen. Hier bij mij toes zijn ik ze nog niet zo wiet gaan, Bas. Dan hebben ze dus waarschijnlijk het vuur te laag staan, Sherry. Of ze te laat opgeladen. Ja, kijk, het kan beter, gaat langer duren, hè. Vind je altijd, ja, ik ben echt van het indirecte grillen eigenlijk. Gewoon gaat langer dan dat het wel gewoon sappig van binnen is. En dat ze dadelijk een heel stukje kip krijgt. Dat, is het niet, misschien 5 tot 8 minuten, ja. Zeggen ze, maar ja, dan hebben ze hem echt boven het vuur. Maar dan moesten ze nog continu, dan lijkt het gaat langer. Daarom doe ik meestal de deksel nog even erop. Dan gaat het gaat langer. En dan hebben ze in ieder geval al een beetje, het is niks van, ik heb honger. En als ze het dan echt gaat spreuven, dan smaakt het toch het beter. Ja, dus laat vooral ook weten of ze wie tot je toe zit met de kip. Lekker voor op ons, lekker achter op ons. Zeg je kip, stond dan ook op het menu. Kent, ik bedoel, ik zeg maar gaat hè. Laat het vooral even weten, fijn op ons appnummertje. Dan weet je in ieder geval of we het tempo kunnen blijven vasthouden voor dadelijk. Of dat we een beetje gaas moeten terugnemen. WhatsApp, dat kent je, dat zit hier in beeld staan op 0682816197. Dat is ons speciale Urke hotline nummer. Daar kent je alles naartoe sturen. Onze secretaresse die zal dat bijhouden. Ik heb ook nog een speciale kipspies. Ik zie het, ja. Zit je hem? Ik zie de leurers in beeld hangen. Ja. Dit is een kipfrikandel die jullie was. Dat is een kipfrikandel, Alexander. Uiteraard. Dat is echt de fan. Ik denk, we kunnen hier wel... We mogen geen reclame maken. Maar als we ergens hier reclame kosten maken vandaag, dan is het in deze locatie wel over de Mora. Hier gaan we het frikandellen erin. Dat is echt niet normaal. Dat is zo'n frikandellenkoning. Maar... Dat heeft er dan zijn pet nog, heeft er dat, hè? Hoe eet er dat met? Sander, roepen dus jawel. Met de handen. Ja. Nee, maar hoe dip ze erin? Curry. Curry, wat voor een curry? Hele curry, ja. Dus Geen reclame gemaakt vandaag. Hele verzinnige bedragen wel overgemaakt, ja. Hoeveel Tikjes kunnen we ook sturen. Hoeveel hebben we eruit in? Kan ik gewoon van die jerrycans curry te zien. Ja. Gewoon er toch bij mij ook genoeg erin. Heb ik Sander ook, dus ja. Dus als je dan inderdaad morgen tuut, ja, dan is het toch de... Morgen steeds PostNL daar aan de deur. Ik heb hem even terug opgezet. Pallet hier dan. Zeker. Ik zie die frikandelletjes gewoon erin. We gaan nog even een plaatje erin gooien, Remco. Ja. Zijn nog verzoekjes? Ik heb altijd verzoekjes. Wacht, zet een telefoon... Wacht, nee, zet nu maar even een aan, want ik zet in de telefoon, deed het even niet wie ik dat wil. Gaan we gewoon even een beetje Benny Maar, Nijman. mag je even tussendoor iets zeggen? Ja, zeker. Als je kijkt van hoe heb je dat Urke grillen, schwane muziek tussendoor. Wil ze door de week even lekker qua muziek, doch dan fijne zomerdeuntjes. Zoek dich erop op Spotify. Inmiddels zitten we volgens mij 1.7.
Week 7 staat iedere week komen er nieuwe dingen. Nou, fijn. Echt geweldig. Of ze nu aan het zwalb is aan het werk, of dat ze aan het werk is. Er is een klus in de tuin of een barbecue. Zet ik die op. Heerlijk. Nou, fijn zomerdeuntjes. Zullen we dan ook gewoon een plaat draaien? Hoe die playlist? Ja. Ja, ik zou zeggen, pak nummer 1.7 en dan kunt dat kans goed. 1.7. I'm dreaming, and I don't wanna wake from this feeling like I'm seeing something that you couldn't believe in. Now I'm becoming new me, still you're looking right through me, and every day they will ask me, why'd you do it? I say I did it for you. I say I did it for you. Ooh, ooh. I say I did it for you. Did it for you. I say I did it for you. Ooh, ooh. I say I did it for you. Didn't think you would mean it. You would mean it. Can't you see it? I'm trying to be the one that you needed. That you needed. Now I'm becoming new me. Still you're looking right through me. And every day they will ask me, why'd you do it? I say I did it for you. I say I did it for you. Ooh, ooh. I say I did it for you. Did it for you. I say I did it for you. Ooh, ooh. I say I did it for you. Dus het kan zijn dat je als je als je de gaasbarbecue aan hebt, Bas, begreep ik dat de kip natuurlijk een stuk sneller verder is. Ja, dus smakelijk voor jullie al. Veel zal, die van ons zijn ook niet goed. Dus we zullen zo ook gaan eten. En dan een paar pleitjes en dan komen we dan terug en dan gaan we langzaam aan het stukje zalm beginnen. Oh, dat klinkt goed. Dus dat, Weer hebben we eigenlijk een gewoon stukje zalm. Heb je zo'n stukje zalm? 1,3 kilo is het. Dus eigenlijk een flinke moot. Weer, dat zou nog eens maten als ik echt met kent zijn. Ja, ik heb wel een paar dagen even eten. Ik zou zeggen, voor jullie die al aan de kip begonnen zijn, laat ik smaken. Please
you feel the fire inside? Heart open wide, a new way of being alive. Can you feel the time slowing down? Birds in your mind, fly you away for a while. Swimming in an ocean of dreams, flow and be free. Giving yourself. Goed, in de tussentijd zet ze even de camera op. Bas er nu heel even zin, wie weet hier met de kips in. Wie dan goed? We gaan de muziek dan weer even gaan terugtrekken. We gaan naar Remco kijken, want we hebben nog het speciaals voor u in de aanbieding onder het eten. Dus voor de lui die zijn met aan het kijken. Ja, Remco, de was afgelopen dinsdag wordt het natuurlijk bevrijdingsdag. Ja, bevrijdingsdag. Normaal wordt dat die al goed gevierd. En je hebt meerdere boekingen staan. Alleen door de corona kost dat helaas niet. Ja, en toen kwam op een gegeven moment een verlossend sms'je van om die toch aan de gang te houden. De bevrijdingsdag zelf. Op naar Remeun. Ja, Remeun, dat we een vriend van mij organiseert al heel veel voor de gemeente. En die heeft zich bedacht om samen met Delta Limburg een hele dag een stream te doen van 1 uur 's middags tot 8 uur 's avonds. Met artiesten, met influencers, met de burgemeester, wereldreizigers, ambulanciers. Ik weet dat er een professor wordt, hoog gespecialiseerd wordt in de Tweede Wereldoorlog. En die dan allemaal een interviewtje en dan kosten ze prijzen winnen. En we waren in totaal over de 34.000 keer bekeken. Netjes. Dus bijna de aantallen die veren. Ja, bijna. Kijk, ze tippen nog lang niet aan ons, maar wel leuk dat ze het geprobeerd hebben. Ze kennen natuurlijk niet alles hebben. Nee, precies. En daar ben ik ook zaterdagmiddag, of dinsdagmiddag even geweest. Even op het terrein van Solar, dat was ook wel weer even fijn. Ik weet dat Bas nu net al aan het kijken, dus dat is ook wel leuk. Bas, als je kijkt, ik ben toch even daar geweest. Sorry. Ja, ze wedstrijd daar normaal in augustus steeds voor misschien wel 60.000 man op zo'n festival. En nu ze daar mag staan met 2 cameramannen en een interviewer, dat is toch wel even gedaan. Dat is zeker apart. Maar dat was natuurlijk, ik ben niet de enige die het opgevallen is. Ik heb natuurlijk ook even gekeken. Tussen het klussen door toes. En ik denk, wat heeft er nu echt gewoon een heisje aan? Ja, dat moest. Ik kwam er binnen en wie de André de kreeg ze sting een meisje, dan moesten ze dan heen desinfecteren. Ja. En hij is aandoen, want er zaten meerdere lui op die cd-spelers. Dus het waren vanuit de gemeente aangerooien om dan met de heisje aan te ja, want het viel me inderdaad op en dat is één keer opnieuw als ik zo gaat voorbij komen en dan mocht ik dan toch gewoon weer een beetje lachen, want daarna zijn ik de microfoon van de ene naar de andere gewoon onder de snuffers voorbij komen en dan denk ik ja, daar heb ik ook wel moeite met. Dan denk ik, die heisje dat is... die dan op maat 500 zijn besteld, terwijl ik meurtje 3 heb. Ik zag het voorbij komen en dan had ik de microfoon. Het was een heisje wat ze moesten de comment ingaan. Ja, maar het wordt dus net als ze zei van nou voortaan gewoon ik alleen nog maar met heisje aanrijden. Dat, nee, het wordt niet ideaal. Ver weg van. Nou ja, goed, als je nu denkt van waar hebben die het allemaal over? Ik zit tot het beeld weer eens blijven hangen, de camera, dat heeft geen zin erin vandaag. We gaan eens kijken of we de DJ-set van dit in beeld kunnen krijgen. Dan gaat dat vast een zeker goed komen. Dus dit was Remco afgelopen dinsdag. It's a moment when I show up, got 'em saying wow, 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 got 'em saying wow. It's a moment when I show up, got 'em saying wow. Got 'em saying wow. Saying wow. Fire. I am one. Fire.
want you, and I need you, and I'm down for you. Risha, do you love me? Are you Risha? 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 Cold to the safe, ooh, bad bitches been kissing in a way, kissing in a way, kissing in a way. I need that black card in the cold to the safe, cold to the safe, cold to the safe. Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me, 'cause I want you, and I need you, and I'm down for you always, baby. Do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me, 'cause I want you, and I got a new boy, and I nigga Trey. Down for you, down for you always. Always, baby, do you love me? Say you never ever leave from beside me, 'cause I want you, and I'm down for you always, baby. Do you love me? Say you never ever leave from beside me, 'cause I want you, and I'm down for you. Risha, do you love me? Are you Risha? Do you love me? Are you Risha? Do you love me? Risha, do you love me? The crowd would sing, and the old king is dead. Only the king. Unravel in the sand, what would you wish for if you had one chance? So can I get a wish to end the politics and get back to the music that started this shit? So here I stand, and then again I say, I'm hoping we can make some wishes out of airplane.
Turn me on, turn me on. Turn me on, turn me on. Oh, baby, make your mind up. Give me what you got. Turn me on. Baby, turn me on, turn me on. Baby, turn me on, turn me on. You know just what I need. Dat was Remco vanuit Remung. Ja. Ik hoop dat ik het leuk vond. Om naar mijn dikke kop te kijken. Het was wel lekker swingen. Misschien even een tussen weer bewegend beeld. Ja, we hebben bewegend beeld. Dat is pure waanzin. We hebben de tussentijd ons kipje op.
laat ook even op de app weten of hier ook zoiets zit met de kip. Want dan gaan we lekker gezellig weer aan het volgende gerechtje met onze baas van Thijs nog even hier achter ons zuiver aan maken. Zoals je kunt zien. De grill is weer gans leeg. De tafel is verdig voor het volgende. Nou, de kip, Bas. Wat jij eraan komen? Een stukje zalm. De veuker heeft alleen maar vlees. Wacht even, nog een keer even opnieuw. Zo, nu kan ze me ook horen. We hebben de veuker heeft alleen maar het vlees, moingbals en ook kip. Dus denk ik misschien vandaag alweer kip. Ja, volgende week maak ik het wel goed. Volgende week even echt een stuk vlees op de barbecue. Maar vandaag hebben we gewoon nog een stukje zalm. Lekker, met op de huid gebakken wordt dat. Nou, we hebben echt een richtig stuk zalm. De lui, wat het pakketje, die hebben ook een zwaar stukje een zalmmoedje gekregen. Ja, als je voor de duidelijkheid in het pakket staat wat het boodschappenlisting en dat was wie veel? Wie meent ze? Hoeveel zalm zat in het pakket? Een stukje wordt 200 gram van de zalm. Okay. Dus dat is 250 gram kip, pp en 200 gram zalm. Dus ja, als ze alles ophubs, is het toch een aardig stukje gehad. Dat nu is goed gevuld. Daarvan ontstaan, daarvan buff niet. Ja, dat is allemaal vooral. Buff had 3 pakketten nodig. Nee, maar ja, voor de rest, ja, we hebben inderdaad geen tappers te bieden, sommige jullie geen brood. We hebben nog het salades uit Jorich nog metgenomen, dus ik kreeg weer daar ook nog te eten. Maar dus dat is gewoon dat is gewoon 2 gerechtjes en daarna nog een heerlijk toetje. En dat is ook, onderschat het niet, maar als een banaantje met gaat chocola gaat eten en een gaat liqueur 43 eroverheen. Ja, dat zal ik ik denk inderdaad. dat ik nu het meeste naar uitkijk. Inderdaad, echt gewoon... puur omdat er ook liqueur is. Gewoon menu, joh. Voor de smaak. De ananas, dat vond ik wel spannend. Maar nu denk ik, banaan op de barbecue. Dat met chocola ja, en dat moet liqueur. dadelijk er tussendoor gaan lopen, inderdaad, tot de ganse vloer met vol ligt. Nee, dat is toch... Dat is ook nog een aluminiumfolie wat we er eigenlijk omheen gedaan. Dat zat overigens ook in die box. In die box, we hebben alles gezorgd. Dat ze niet achteraf, heb ik niet. Ja, peper en zout. Ik hoop ervan uit dat iedereen wel uit. Maar als je geen peper en zout toe hebt, dan waarschijnlijk dat je dan eigenlijk alleen maar de pingmaaltijden verdig maken. Ja. Want dat mag niet worden. Nee, maar voor de rest, zat alles gewoon erbij. Gewoon kan en klaar aangeleverd. Ook nog dit jaar, zeg ik deze keer. Dus Remco, je zei, ik heb toch niks te doen op vrijdagavond. Dan normaal in de kroeg te zitten of aan een zwembadje, hoe ze gaat weinig pils zeggen. Dus dat had er nog wel ingehaald. Maar ja, tot nu toe hebben we nog geen klachten. Dus ik denk dat de lui het wel, het wel goed vonden. Goed verwend. Ja, we gaan dadelijk weer met een stukje zalm. Dus ik ga alles bijeenzoeken. Remco zal nog een pleitje opzetten. En zeker dan, weten. Gewoon voor dadelijk verder. Zeker. En de tussentijd gewoon nog Sander eens vragen of vooral over een volgend pleitje. Dag. Nog niet? Ja, heb je al lang dag. Mag je het zo gaan vertellen? We hebben nu even lekkere biertjes in de tussentijd er tussendoor gaat. Voor de lui die normaal nu lekker wat voorjaar richting Oostenrijk zouden vertrekken. Ja, dat is of vanmiddag gewoon een wonderbaar hebben geloosterd. Of vanmiddag naar Wonderbaar hebben geloosterd. Heb voor even gaat variatie in de muziek erin zetten. Ja. Ik heb Remco even zo'n nummer aangegeven. Ik zou zeggen, met de gedachten van de Oostenrijkse berg in de Bulles. En, ja, dames en heren, dit is een polka uit 1962. Opgenomen in Oostenrijk met verschillende zangers. Zalbergbaum, die Morgenmuffel. Der Wecker schrillt, die Nacht vergeht. Ein Zeichen, dass die Zeit nicht steht. Nun muss ich aus den Federn raus. Das ist mir jeden Tag ein Graus. So früh am Morgen aus dem Bett. Nein, das find ich gar nicht nett. Ich zieh die Decke über mich und hör den bösen Wecker nie. Morgenstund hat Gold im Mund, sogar weiß ein Dichter kommt. Morgens kann ich noch nicht sehen, ich werd's ewig nie verstehen, dass ich jetzt schon aufstehen sollte. Hör doch auf.
auf, es ist ein Graus, lieber bleibe ich zu Haus, darf ich also nicht mehr schlafen? Muss man mich denn so bestrafen? Na, wenn doch nur schon Sonntag wär. Nun hilft mir nur ein Schluck Kaffee, damit ich's wieder klarer seh. In meinem schönen warmen Bett, da war's gemütlich und so nett. Nun muss es sein, es ruft die Pflicht. Früh aufstehen, neigen tu ich's nicht. Ich trinke meine Tasse leer. Ein Morgenmuffel hat es schwer. Morgenstund hat Gold im Mund, sogar weiß ein dichter Grund. Morgens kann ich noch nicht sehen. Ich werd's ewig nie verstehen, dass ich jetzt schon aufstehen sollte. Hör doch auf, es ist ein Graus, lieber bleibe ich zu Haus, darf ich also nicht mehr schlafen? Muss man mich denn so bestrafen? Na, wenn doch nur schon Sonntag wär. Es ist ein Graus, lieber bleibe ich zu Haus, darf ich also nicht mehr schlafen? Muss man mich denn so bestrafen? Na, wenn doch nur schon Sonntag wär. We doen het gezellig op z'n Frans, we kunnen tellen op z'n Frans. 67, 68, 70. Bonjour madame, bonjour monsieur, en een paraplu verresse pleu. Nom de Dieu, nom de Dieu, nom de Dieu. Samen flaneren van met flair over de boulevard Souvenir. Met een putje bière. Kom voor gewoon alle naar de meulekes op de vaart. En de Zeus, nom de Dieu, wat's de nergens anders Zeus. Bij les Olivettes dansen weer de valsmuset. En de huurs, nom de Dieu, wat's de nergens anders huurs. Kom voor gewoon al leuk, lekker dansen op de vaart. Zeg mij oei, om de pie, tot verdel zien alle twee. Van sokkerspin en tuutfriet, leukse waffelen, altijd krijgst de doos. Nom de Dieu, tot de pijners in de pu. Een café noir of limonade, de crêpe Suzette met chocolade. Non de pie, non de pie, non de pie. Tegen die broen zeggen ze beige en tegen schnee zeggen ze neige. In Liège, in Liège, in Liège. We hebben voor alles in die stad tegen de morgen gehad. Kom voor naar het bad, kom voor gewoon alle naar de meulekes op de vaart. En de Zeus, nom de Dieu, wat's de nergens anders Zeus. Bij les Olivettes dansen weer de valsmuset. En de huurs, nom de Dieu, wat's de nergens anders huurs. Kom voor gewoon alle lekker dansen op de vaart. Zeg mij oei, non de pie, tot verdel zien alle twee. Van sokkerspin en tuutfriet, leukse waffelen, altijd krijgst de doos. Nom de Dieu, tot de pijnups in de pu. Nou, dames en heren, en dat je niet het Bas het stukje zalm moet je al wat ferie gaan krijgen. Hou hem eens even een beetje in beeld, Bas. Dus, wieveel weg dit berg? 1,3 kilo. 1,3 kilo zalm. Met een paar man meer. Onder Misschien met de man des huis is nog
Een plankje? Zeg maar wie rond de piep, Plank. rond de Of piep, nog een tot plank? vertel zien alle twee. Ja, over hem op kunnen... Van Zo langzamerhand een steekplank beginnen te denken. Leukse waffelen, Ja, dat klopt. altijd. We hebben gewoon een heerlijk muziekschouw in de tuin. Iets over Luc, hè. Een leuk met Benny Nijman. Ben Nijman. Van sokkerspin en tuutfriet, leukse waffelen. Altijd krijgst de doos zonder Ja, doos heb ik wel. Ja, dat is wel niet. En dan denk ik ook over Les Olivet. Ken ik je zeer zeker aanrooien als je nog nooit in Luc bent geweest. Je hebt trouwens een rondleiding gehad met het Luc. Ja, fantastisch. Dat is gewoon zo'n leuk plaatsje daar. Met leuke cafeetjes en van alles wat ze eens bezoeken. Echt een aanrader. Ja, de wereld kreeg een Wat heb je voor kleur opstaan? erbij. We hebben nu Danny Vera Jij zijn. zei, ik zie je zitten. Dat is wel Nederlandstalig. Even lekker En rustig, dadelijk gaan we terug. Nog een beetje. Ja, niet te rustig worden dadelijk, hè, want dan vallen we te nu allemaal in de slaap. met jou. Alle vogels floten steeds die melodie. En ik zing hem elke dag als ik je zie. Zijn het je ogen? Is het je stem? Zijn het de woorden die je zegt als ik weer bij je ben? Zijn het je ogen? Is het je lach? Zijn het de dingen waarom ik jou niet kan missen? Voor geen dag. Elke dag is een wonderdag. Ik kan geen dag meer zonder jou zijn. Sinds ik jou ken is het of ik zweef en veel meer leef als eerst. Nee, er is voor mij geen tweede zoals jij. Dus ik wil mijn hele leven bij je zijn. Zijn het je ogen? Is het je stem? Zijn het de woorden die je zegt als ik weer bij je ben? Zijn het je ogen? Is het je lach? Zijn het de dingen waarom ik jou niet kan missen? Voor geen dag. Alle vogels floten steeds die melodie. En ik zing hem elke dag als ik je zie. Zijn het je ogen? Is het je stem? Zijn het de woorden die je zegt als ik weer bij je ben? Zijn het je ogen? Is het je lach? Zijn het de dingen waarom ik jou niet kan missen? Voor geen dag.
Ja, het gaat gewoon lekker. We kregen tussen toch nog een appje binnen van deze of gene die nog gaat achterliggen met Ja, de kip. niet bijhouden. Niet bij te houden, de nationaliteit zeggen ze. Nou, op andere plaatsen liggen ze voor. Ik denk dat we dan volgende week toch in plaats die boxen gewoon in koks moeten gaan handelen. Ja, ik denk dat we ook gewoon in een stream gewoon met vertraging moeten uitzenden. Ja. Of dat we gewoon eerder live, gewoon omhoog veren al. En dan moeten die jullie wat nu achterliggen dan inloggen. Dan komt dat allemaal wel goed. In de tussentijd had je er misschien even voorbij zien komen op het filmpje de beer van de zalm, dat wat die achter op de tafel ligt. Om nog even een beeld pakken. Och man, dat is toch... Oh wacht, kijk. Kent je even met kijken. Dat is het ding wat Bas dadelijk verder gaat maken. Wacht, daar is er. 1, 2. Kijk. Bas, best zo wie of zei ze van nou goed... Ik ben zo iets, joh. Nou ja, ik zou zeggen een achtergrondmuziekje aan en... Ja, sommige jullie zijn inderdaad met de kip bezig. Die moeten maar even, tot een van die anderen dan maar even filmen of even terugkijken. Het is niet echt moeilijk. We hebben gembersiroop, gembersaus hebben we nodig. Je hebt sriracha saus. Ik kreeg ook nog geen appjes van gisteren van Emes. Hij dacht van, ja, sriracha saus, wat is dat nu allemaal? Bleek achteraf dat hij dat iedere dag sinds het toeswerk op de tosti niet even smeerde. Maar hij wist niet wat voor saus het was. Ja, ik weet niet, het is in de zoon van de kapper, maar voor de rest noem geen namen. Maar we halen wel goed. Het begint met F en het eindigt op Arank? Nee, de andere van die twee. De andere? Ja. De stagiair van de sprookjes. Ik noem je naam, de stagiair van de sprookjes toch? De stagiair van de sprookjes toch? Ja. Maar toch, ja, goed dat er al mee bezig is en ja, hij deed het goed. Hij ging bij zijn zwanenhouders gingen vandaag gaat grillen, dus ja, of hij wil de erfenis gaan eerder, of... Ja goed, maar dus ook vooral die foto al voorbij komen, zijn die nou echt binnen onder de wasemkap aan het grillen of wordt dat gewoon de dat was Frank of niet? Dat was Frank, ja. Nee, Roy dat is, vorige week al goed, vorige keer al goed met je dan, Roy, ja. Frank had nog een bloempjes rondgebracht geloof ik vanmiddag, voor moederdag en daarna ging er inderdaad het grillen. Maar ja, wat hebben we nodig? Gembersiroop of gembersaus. Dus heb ik geloof ik gezet ongeveer 6 eetlepels. Ja, ik ben zelf meer van het op het geveulen. Je ziet, ik ben in een glazen doen. Ik ga eigenlijk geen zin om weer even een kumpje te vrouwen. Ongeveer 6 eetlepels. Ik heb ook gaat meer omdat het een stukje zalm gaat groter is denk ik dan wat hier op de barbecue. Bij ons is alles größer, dat ligt gewoon in een dutje. Sriracha saus, gewoon een goede hoeveelheid. En dan geloof 2 eetlepels heb ik op het recept gezet en dan nog 4 eetlepels teriyaki saus. Oh, dat klonk gezellig. Dat klonk gezellig, ja. Dat klonk echt gezellig. Normaal stoven dan bieden we even naar de zee. Ja. Ja, dat is ook wel een Hebben we er enkele wel gehad? Nee, maar ja, reur dat even. Ik heb een glas, ja, ik moet hem morgen omdag doen, anders zit je natuurlijk niet in beeld. Ja, het is ruikt er ook eens aan. Dat zou ik, we hebben geen reuk-tv of Not yet. reukstream, maar voor degene wat er aan het maken is, ruikt er gewoon de ruikse gember en dan de teriyaki en het van de sriracha. Ja, wat gaat je dan maar doen? Ja, simpel. Smeer het gewoon op de zalm. Het stukje zalm, ja. Smeer niet alles erop, houd nog over, want dadelijk tijdens het grillen over natuurlijk ook nog gaat op de zalm smeren. Wat is het voordeel ook als je een stukje zalm hebt wat met huid is, tot ze hem niet hoesten draaien. Dat ligt zich dadelijk op de barbecue. Niet gans, boven het vuur. Ja, heb ze gas barbecue of elektrisch, ja dan ik er over het algemeen wel erop, maar een beetje de neven, gaat in die rek, klap er toe. Over dat lekker laten op de barbecue laten, houd het gewoon een beetje in de gaten voor ikzelf. Hoe lang ze hem erop wil subben. Ik word er ook gewoon echt gans rustig van, zeker met de muziek erbij. Muziek erbij is ook heerlijk, ja. Het is echt, ik kom echt tot de rust. Ik ga hem oppakken. En dan, nu wordt het spannend.
Spannend, ja, ik wil het niet. Tromgeroffel. Gaat er sissen of gaat er sissen? Ja, zeker gaat er sissen. Kijk. Och man, dat past ook juist erop, hè De Bas? barbecue is 57 centimeter, dus ja, die kan zo precies zien wie groot het stukje zalm is. Ik denk 56 centimeter. Nou ja, goed, dat is wel goed gemeten. Maar lik hem erop, sommige dingen, ja, misschien is het gaat eraf gelopen, smeren lig ik een beetje in. Blijven smeren, dat is eigenlijk de boodschap. Ja, blijven smeren, dan ga ik even de klep toe en dan overdag verder. Ja, en wie lang blijft dit nu liggen voor zich eens draaien dadelijk? Draaien? Hoeft niet gedraaid te Hoeft worden. niet gedraaid te worden. Nee, is op het huid, hè. Ja. Ik heb de onderkant niet laten zien, maar het is gewoon op het stukje huid zit nog erop. Ja. Dus we kunnen voorover mee te draaien. Dus dat is ook wel een ganse geruststelling voor iedereen dat toes met zijn doen. Het ding hoeft niet gedraaid te worden, gewoon lekker op de huid laten doorbakken. Ja. En dan gaan we nu wie lang ongeveer wachten tot met de temperatuur wat stig je hebt. Ja, het zal dadelijk weer rond de 180 graden zijn en dan 10 minuten, kwartier. Ik houd het een beetje in de gaten, dus sta ik vanzelf wel in de kleur. Ja. Of maak hem nog een beetje open, dan zie je wel, als een stukje zalm in de oven is, met of een aluminiumfolie of niet, het is ongeveer 10, 12 minuten nodig. Dus zeg dat het nu, ja, we gaan de dikte wat zelfs waar. Max een kwartiertje, dan moet er goed zijn. Over een minuut of 5 tilt ik de deksel even op, smeer ze dicht weer even in, gewoon tussendoor een paar keer smeren en dan komt het goed. Nou, helemaal goed. In de tussentijd kent je dus toes ook aan de gang met de zalm als je zoiets ziet. Dan kreeg je al een appje binnen van neem stem met een buks aan de gang is nog het zalm moeten tuin en chaten. Ja, dat gewoon verdrijfsting erbij. Dat kunnen we natuurlijk niet gewoon herhalen op social media, want dat vandaag allemaal boa's staan aan de deur staan. Dat gaan we niet doen. Dus wat we even nog een kiekje vrij. Je al een live DJ set van onze Remco. Van Oeteremung. In Valkenberg heeft Dominique Tummers, ofwel Groove Safari, ook een live setje pas geleden opgenomen. Daar mag je nu even van gaan metgenieten. Het fantastische beelden erbij. Groove Safari speciaal voor u in de aanbieding.
Turn around.
livestreampje. In de tussentijd kun je nog lekker flesje weer van Sander aangooien. Het is intussen ook op de dag weer voor het volgende plekje. Gaat er ook zeker aankomen dadelijk. Bas, hoe jullie het met de zalm? Ja, we willen even een beeld hebben, ja. Let op, dan komt de zalm in beeld. Maar jong, dat is toch een... Heerlijk, hè? Een camembert is het. Een camembert, ja. Dat is zeker fantastisch. Als je nu denkt, dan denk ik, hier op de barbecue, dat ziet er toch anders uit. Heb ze waarschijnlijk toch het verkeerd gedaan, of te heet of te koud. Ik zal even die microfoon even aanzetten. Kom nog tips. Ja, tips. Ja, sommige lui zijn aan de kip bezig, dus die denken, die zalm komt erop pas. Maar dat is wiet goed. Ik heb net even een beetje ingesneden, maar een paar minuutjes. Ik ken veel even ons in de verleid, dus je moet zelf ook even kijken. Maar ik kan beginnen een krentje mee, dan ga ik even van dadelijk goed serveren. Ja, dat klinkt goed. We hebben natuurlijk weer een fantastische dag goed gekozen om dat grill aan te gooien. Het is al niet al te warm hier. Niet al te koud hier, moet ik zeggen. En Sander vind ik het toch echt interessant om toch nog de houtkachel aan te zetten. Dus nu begint ik echt langzaam de zweet toe te breken. Die, Sander. Oh, met de zweet aan. Ja, dat was precies wat ik nodig heb. Zet die maar even hier in plaats van Remco, Sander. Dan maak ik een beeld. Zo, en dan eens even kijken. Oh, zo. Kijk, daar. Weg met Remco. En dan hebben we Sander hier op de plaats zitten. Hij zag al nog dat we een zoekplekje dadelijk, ja. Ja. Ja, wat gaan we drinken dadelijk? Dus het is een beetje koud bij de microfoon, dus ik kalm. Anders van buren, bla bla bla. En wie de man, ik zou tegen wie de man gelagen. Ik zei nooit zeggen man. Oh, dus man denkt ik nog in de fiche kriegen en dan zei ze gewoon bla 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 van allemaal van buren. Nou, helemaal goed. Het is best handig met computers, hè. Je mag ze gauw opzoeken op de, hè. Je mag tegen een tasje iets zoeken en dan kijk ik veel nog heel even naar Groep Safari of Dominique Tummels of Volkberg. Ja, wacht, de beste vroeg. Ja, dat zet voor zo aan. Voor kieken. Nog even de live staat hij gewoon af. Maar een zoetspul, maar even terug zetten van dadelijk aan. Kunnen we het allemaal goed. Ja, het gaat helemaal goed, vader Joris. Giet in de zoon gewoon op de livestream. Hopsakee. Nou, Sander, welkom bij Urkie Grillen. Met Nong Bas op de achtergrond. Hij is de plaats al aangekondigd. Dan mag ze het nu nog een keer doen en dan mag ze de plaats starten. Dus wat gaan we loesteren? Zeg maar in de microfoon. Van Armin van Buren, bla bla bla. Nou, dat kumper. Ik zou zeggen, swing allemaal met toes. Ik heb het allemaal goed. Kijk. And we don't even care about what they
say, 'cause it's ja, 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 bla, bla, bla. Ja, dat heeft er fijn uitgekozen. Dus mocht je nu een feestje hebben, beste met hem kijken en dan denkt van ik moet nog een DJ hebben. Sander kent je belveuren, heeft alle apparatuur, terug, nee. Het er al allemaal, kent gewoon aanschuiven. Heb ze in de barbecue, wilt ze de gezellige muziek erbij, bel ze gewoon Sander van de Lecroix, kun je het allemaal goed. En de tussentijd Geril Bas nog gaat hier op de achtergrond hè. Ja zeker. Kumper. Gewoon een heerlijk plaatje is het daar. Sander. Hey Sander, vertel eens, wat we vandaag hebben voor zaterdag. Morgen is het natuurlijk moederdag. Heb je een beetje aan moederdag gedacht? Ja. Ja, dus heb je het voor mam geregeld? Ja. Ja, maar dat kan ze natuurlijk nu niet van vertellen niet even live hebben, want dan is de verrassing weg. Maar geef toch eens een kleine hint. Is het groot of is het klein? Is klein. Is het klein? Klein maar fijn. Nou, dan mag Kim morgen alvast een beetje beginnen te rooien. Wil je er niet over vertellen of zegt het is eigenlijk een geheim nu? Ja, dat is eigenlijk een geheim. Nee, dat is ook goed. En even frikadellen, Sander. Is er nog wat anders? Of echt alleen frikadellen? Frikadellen knapworsten, maar groenten vind ik echt heel vies. Vind je groenten echt heel vies, ja? Ja, en mijn man vindt je spinazie te vieste. Oh, vindt hij het... Dus spinazie, dat kun je nooit op de tafel. Dan loop ik eens wie zit met spierballen dan? Ja, dat is toch gewoon spierballen, dus dat is eigenlijk gewoon onzin tussen spinazie. Maar zij hebben toch spierballen? Ja. Waar kies je dan de spierballen van de frikadellen? Ja. Ja, dat lukt me ook wel. Heb je nog een ander idee voor een plaatje? Ja. Ja, nou goed. Mix er maar eens erop. Kijk, dat gaat allemaal gewoon weer niks, dat is geen probleem. Toen ik vroeger zo oud was, was ik blij dat ik op knopje 1 van de televisieafstandsbediening mocht duwen. En nu programmeren ze gewoon de pincode de bank gewoon leeg. Ik zie nog gezellige plaatjes daar voorbij komen. Best wel een beetje droed wat gaat gebeuren. Oh, het er toch het plaatje voor de mama even opgezet hè. Alvast natuurlijk voor de moederdag, atemloos. Durch die Straßen und die Clubs dieser Stadt. Das ist unsere Nacht, wie für uns beide gemacht. Oh, oh, oh. Ich schließe meine Augen, lösche jedes Tabu. Küsse auf der Haut, so wie ein Liebestattoo. Oh, oh, oh. Was das zwischen uns auch ist, Bilder, die man nie vergisst. Und dein Blick hat mir gezeigt, das ist unsere Zeit. Atemlos durch die Nacht, bis ein neuer Tag erwacht. Atemlos, einfach raus, deine Augen ziehen mich aus. Atemlos durch die Nacht, spür, was Liebe mit uns macht. Atemlos, schwindelfrei, großes Kino für uns zwei. Wir sind heute ewig, 1000 Glücksgefühle. Alles, was ich bin, teile ich mit dir. Wir sind unzertrennlich, irgendwie unsterblich. Komm, nimm meine Hand und gib es mir. Komm, wir steigen auf das höchste Dach dieser Welt. Halten einfach fest, was uns zusammenhält. Oh,
mit uns macht. Atemlos, schwindelfrei, großes Kino für uns zwei. Wir sind heute ewig, 1000 Glücksgefühle. Alles, was ich bin, teile ich mit dir. Wir sind unzertrennlich, irgendwie unsterblich. Komm, nimm meine Hand und geh mit mir. Atemlos. Lust pulsiert auf meine Haut. Atemlos durch die Nacht. Spür, was Liebe mit uns macht. Atemlos, schwindelfrei. Großes Kino für uns zwei. Wir sind heute ewig, 1000 Glücksgefühle. Alles, was ich bin, teile ich mit dir. Wir sind unzertrennlich, irgendwie unsterblich. Komm, nimm meine Hand und geh mit mir. Atemlos. Atemloos. Lekker in de tussentijd Remco tot Stig even weg wordt. Hij heeft even een vervanger. De Sander Ja. heeft even aan het tankje zat. Gewoon kijken naar Bas, want hij dus weer gaat vertellen over de grill. Zo heb ik de muziek. Ja, kijk, dan gaat dat allemaal goed weer. Hier, kijk, dan gaat er al een tekst achter. Bas! Ja, we gaan het stukje zalm eens langzaam kijken wie eruit ziet. Zwaar op temperatuur, zwaar gegaard. Alleen, het is natuurlijk nu die grote vraag. Even bij de pleintjes. Oh nee, Kim kijkt ook met, dus jammer dat ziet ze dat ook. Dat maakt het niet goed. Omdat het een redelijk kiek, als je dat zalm is gewoon echt gaar. Het is alleen nu die grote uitdaging om hem gans op het bord te krijgen. Dat weet ik al op voorhand. Dat gaat me niet lukken. Dus ik snij hem al door. Dat is het voordeel omdat er natuurlijk op de huid gebakken is. Dat er gewoon heel makkelijk hoogte vanaf gaat. Lekker stukje zalm, gewoon even de bodem erbij pakken. Ik heb die erop serveren. Dus ja, dus zal hem even onder de camera houden. Bedje van sla verder voor gekozen, maar ja, lekker, laten die smaken en we gaan een poging doen. Het ziet er weer goed uit. Oh man. Och, fantastisch. Dit is wel heerlijk, Bas. Die intussen struimen niet ook voor de kip. Dus straks nog de complimenten, die struimen niet allemaal binnen. Dus ook dat wordt natuurlijk weer helemaal top in orde. Remco maakt natuurlijk nog even een fotootje voor onze Instagram. Deze. En dan even douchen en één ding er tegelijkertijd. Toen zijn jullie ook volop met het een en ander zijn bezig. En dan laten we in de tussentijd nog van Instagram foto's genieten. En dan komt dat allemaal goed. Ja, wacht even kijken. Ik ga je hem hier aangezet. Dan zet even muziek aan. Leuk. When I wake up in the morning, love, and the sunlight hurts my eyes, and something without warning, love, bears heavy on my mind. Then I look at you, and the world's alright with me. Just one look at you,
and I know it's gonna be a lovely day. When the day that lies ahead of me seems impossible to face, when someone else instead of me always seems to know the way, then I look at you and the world's alright with me. Just one look at you and I know it's gonna be a lovely day. When the day that lies ahead of me seemed impossible to face, and when someone else instead of me always seems to know the way, then I look at you and the world's alright with me. I just one look at you and I know it's gonna be a lovely day. Voor speciaal voor meneer Soundbreker. Ja, voor zijn gek, dat klopt, maar dat heeft niks met de hoed wel of niet opeten te maken. Kijk, als je de hoed wil opeten, dan is dat natuurlijk kans zichzelf, dat kent. Voor je intussen die dan nog het foto's binnen, gewoon voor ik zo laten zien. Voor je ook nog, Remco, een verzoekplaatje binnengekregen, just over een app. Ja. Daar moet ik even kijken van... Jeroen Laanze. Oh, Jeroen Laanze. Jassi Uribe. Dolce Pecado. Of ze gaat van de Mikado, dat nummer in ieder geval. Ja. Van de Mikado, ja. Calm down, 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 my love is calling. Do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there, 4 in the morning, most beautiful girl I have ever seen. Calm down, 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 my love is calling. Come over here with your heart, and I will love your heart with mine. Do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there, 4 in the morning, most beautiful girl I have ever seen. Calm down, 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 my love is calling. It's our fast moonlight. Nobody will see us go. And I wonder If I let you walk by you once more, maybe you will look into my eyes and you will see just what you done to me. The time is short,
was love at first sight. And being by your side is the only thing on my mind. So, do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there, 4 in the morning. Most beautiful girl I've ever seen. Come down, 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 my love is falling. Come over here with your heart, and I will love your heart with mine. Come over here with your Come over here with your heart. Come over here with your and I will love your heart with mine. So do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there, 4 in the morning. Most beautiful girl I've ever seen. Come down, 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 my love is calling. Maar jong, fantastisch dat is allemaal. Dat is echt heerlijk. Ja, dat moet ik zeggen. Ja, het is... We gaan nu tussentijd voor een tweede portie. Ja, wat is een portie? Ja, nee, dat heb ik al op, die tweede portie. Ja, goed, de portie. 3 porties. 3 porties. Op 2 bijtjes in leven. Ook dat is waar. Ik bedoel, een derde wijn hebben ze niet van niks gemaakt. Hè. Of niks in te pakken. Dat is waar. Dat denk ik wat zeker is. En waar gooi je zonde? Waar gooi je de zonde? Dat klopt. Zeker weten. Ahora que te fuiste lejos es cuando más me haces falta. Ando buscando consejos pa' que vuelvas a mí. Waar is de liefde gebleven? Het heeft ons niet meegezeten. Ik zou het willen vergeten, ook al kan dat niet. Dime qué hacer, que el tiempo se nos va. Ya no lo pienses más, vivamos el momento. Por esta vez, deja el pasado atrás. Vamos a aprovechar como la última vez. Het maakt mij niet uit dat zij zien dat we wat van plan zijn. Oh, laat de nacht maar lang zijn, want ik wacht niet meer. Como tú no hay nadie más, yo no quiero otra lady. No dejemos pa' lady lo que podemos hacer una y otra vez. Ik heb niks anders nodig, je bent genoeg. Zelfs je boze woorden die klinken zoet. Het leven zonder jou doet me helemaal nada. Te digo que no, de vacaciones en Punta Cana no. En París un fin de semana no. Si no estás conmigo no quiero nada, want ik wacht niet meer. Ik wacht niet meer. Yo lo tengo claro desde el primer día. Te quiero en mi foto y en mi biografía. Yo me puse loco, baby, te perdí. Pero la lección te juro que aprendí. Ik sta voor je klaar 24/7. Alles wat ik heb zal ik aan je geven. Si quieres la luna voy en cohete. Si quieres venir te compro billete. Het maakt mij niet uit dat zij zien dat we wat van plan zijn. Oh, laat de nacht maar lang zijn, want ik wacht niet meer. Como tú no hay nadie más, yo no quiero otra lady. No dejemos pa' lady lo que podemos hacer. Te digo que no, de vacaciones en Punta Cana no. En París un fin de semana no. Si no estás conmigo no quiero nada, want
heeft ons niet meegezeten, toch altijd samen gebleven. Always running on the move, ain't nothing we couldn't do. Oh, whoa, sipping liquor after school, paper bags to hide the booze. Whoa, we'll make it, I swear, 'cause we're halfway there. So let me take it all the way. With my heart on my sleeve, in all honesty, there's something that I gotta say. Baby, I don't deserve it, but I'll give you all I got and I'll make it worth it. Rely on me and baby, you won't be nervous, 'cause if we give it a shot, then we could be perfect. Service, if we give it a shot, then we could be perfect. Service, if we give it a shot, then we could be perfect. Making sure nobody knew trouble that we got into. Oh, skinny dipping in the pool, breaking all our made up rules. Oh, we'll make it, I swear, 'cause we're halfway there. So let me take it all the way. With my heart on my sleeve, in all honesty, there's something that I gotta say. Baby, I don't deserve it, but I'll give you all I got and I'll make it worth it. Rely on me and baby, you won't be nervous, 'cause if we give it a shot, then we could be perfect. Service, if we give it a shot, then we could be perfect. Service, if we give it a shot, then we could be perfect. Och, dat wordt een heerlijk zalmpje, Remco. Dus zeg, nu even Ik heb uitbuiten. nu eens gans opgekregen. Oh nee, En nu zeggen ze dat het niet machtig is, maar het wordt gewoon. Nou, het is een stevig visje. Ik denk dat de lui toes, die je wat de box zei, die je een stuk. Veer rijdt de man zo'n stuk en die moest daar met 2 personen op eten. Dus ik hoop dat de verdiening ook gesmaakt heeft en tot ze volgende week weer zo'n boxje bestellen. zeer zeker. We hebben nog wat foto's van de visjes binnengekregen, zo links en rechts. Die staan ook alweer op Instagram, dus hebben ze nu even die tussen het toetje en tussen het hoofdje raakt. Zeker, gewoon voor even naar kijken. Hangt daar even lekker naar kijken of veer gewoon het ook op de stream doen. Hebben ze nu zelf ook foto's? Stuur die ook gewoon in aan. Zeker. 06 82 81 6197. 97. Dat zijn natuurlijk altijd de leuke dingen. We zullen hem nog even in beeld zetten. Dan, ding ding ding. Ding ding ding, ja. Groen. Groen. Ja, nou goed, inderdaad. Spelletjes die kennen natuurlijk de volgende keer ook nog wel even voorbij komen. Dat weet voor Nevel ook. Heb je nog andere tips? Oh, wat is er even niet meer te vergeten? Want ik ben alweer eigenlijk gewoon veel te wiet vergoedend gewoon en alles. We moeten natuurlijk wel voor volgende week is het menu is voor ons al bekend en dat is al het gezag. En ik ga even naar Bas achter ons kijken. We hebben dat juist even met z'n drieën doorgenomen. Volgende week moeten we met een iets andere tongval gaan kallen, heb ik begrepen. We gaan toch weer terug. Gel is dan... is geweest. Vergaande glorie. Net nummer 043. Vandaag net nummer 046 hier in Berg. We gaan volgende week gewoon voor een verrassingsbezoek doen. Nou, misschien een beetje naar het decadente... Bung. Ja. Bung, ja. Het is net geen achterbuurt van mijn street, maar... Ik denk dat degene die in Bung woont. Nu een jelle zware kop krijgt. En daar nu een kieken is. Maar het rustig, met een naamgenoot Erwin. Volgende week komen we eraan met... mag ik het al verklappen? Bas, zeg het maar. Wat gaan we volgende week grillen bij Erwin en Bung? Volgende week over echt het sperripjes maken op de 3-2-1 methode. En wat is 3-2-1 methode? Ja, 3 uur grillen, 2 uur stomen en 1 uur nog even afbakken. Dan kan als ze dat deed, dan kan ze de botjes goed het vlees trekken.
ervoor zorgen dat je echt dik blijven, als je ze bestelt via ons, hè, dat je dik blijven sperrips krijgt. Ja, van topkwaliteit. Topkwaliteit. Ik heb ze het dekker gemaakt en ook voor meerdere lui al, dus die kennen dat wel beamen. Of ze lekker zijn, ja, dat is een eigen smaak, maar die kent wel gewoon de tricks, echt de botjes gewoon uit het vlees. Dat klinkt heerlijk. goed. Maar dus in ieder geval het bevestigingsappje dat gewoon van de komende minuten nog wel even regelen. Ik verwijt dat zoals nummer-ups, dus... Dus ja, en de hoofdoorzaak waarom we dat eigenlijk besloten hebben is om te voorkomen dat we nu volgende week een box naar Bung moeten brengen. Ja. Komen we gewoon met z'n allen gewoon met tafel en microfoons en alles. Dat is dan toch zo het gemakkelijker. Dus voorkomen eraan. Volgende week. Ja, zeker. Wil ze het niet hebben dat we volgende week komen, krijg ze nu 20 seconden om een appje te schikken dat het echt niet doorgaat. Maar dan moet wel ook de reden erbij staan natuurlijk. En verwijt tot voor 25 seconden vertraging, dus die tellen dan die ook met. Die tellen ook wel met, ja, zo ongeveer. Ja, maar ja, dan mag je ook nog eens zien. In principe moet er gewoon toezien. Ja. Dat is een ding wat zeker is. Alleen weer mogen weg van Rutte. Ja, weer op Rutte, toestemming. daar staat toestemming voor gegeven. Dus. Ja, we zijn inmiddels ook een beetje familie, ja, dus dat mag dat Ja. al. Ik zeg Mark. Mark Soering. Nou, heb je nog een lekker plekje? Van een appje? Nee, ja, dus het gaat door. Ja, het gaat door. Ja, Ik zie er nog geen appje binnenkomen, dus dat is alweer mooi geregeld. Gewoon lekker snel nummer zo, gewoon voor de spijsvertering een beetje op gang te helpen. En dan gaan we dan langzaam weer met het nagerecht. Het is het nagerecht, ja. Dat klinkt... Dessert, nagerecht, ja, dus... De banaan. De banaan. De banaan. I took a job in the city just to try and meet a girlfriend. Someday she'll realize that I'll never be perfect. No, I don't know what I need and I don't know what I'm chasing. Oh, maybe it's my head, maybe it's my location. I am being sentimental, but I need you now. Oh, let's take a trip, get a villa in Ibiza. The ocean's on my mind, and it's where I wanna meet you. Let's take a trip, get a villa in Ibiza. Villa in Ibiza, villa in Ibiza. I've been dancing on the weekend in all the same places. I see everybody running, but I don't know what the race is. So pick me up, 'cause I feel a little wasted. I found some magic in my pocket and I wondered if you'd take it. I am being sentimental, but I need you now. Oh, let's take a trip, get a villa in Ibiza. The ocean's on my mind, and it's where I wanna meet you. Let's take a trip, get a villa in Ibiza. Villa in Ibiza, villa in Ibiza. Oh, dan kunnen we in de tussentijd kunnen we dat best wel even doen, Bas, gewoon over de muziek heen. Vandaag voor het toetje, dessert, nagerecht, weet je dat ik wil noemen. Zorg dat de barbecue ongeveer op 150 graden is als je elektrisch of gas hebt. Heb ze gewoon kolen, ja, niks meer aan doen. Dan is die zo langzaam kolen briketten, die zo langzaam moeilijk gaan. Dat is perfect voor de temperatuur. Dus en ligt voor de rest alles klaar. Hè. De mensen van het pakket die hebben alles al, als het goed is hebben die nog 3 dingen over.
Een bakje met liqueur, een Rolo en een banaan. En van die andere lui wat het gezondheid even tussendoor. Voor de rest, pak de banaan, de Rolo of de koetjesreep, hè? Ook lekker. Voor gisteren plaatselijk de supermarkt, daar vond ik die niet meer. Weet ik, of die van u hebben ze al gekocht of ze zullen het assortiment. Dat weet ik niet, maar dan hebben we het Rolo's gepakt. Maar... Een koetjesreep moet in de assortimenten, want we toch wel langzamerhand gaan staken voor de deur. Ja, maar de Rolo is wel het lekkerste, zeker met de combinatie met de liqueur. Dus maak het langzaam klaar, dan gewoon van dat pleitje gewoon eraan beginnen. Every time I look around, it's in my face. Ringmaster stiffs up, says the elephants lift town. People jump and jive and the clowns are stuck around. TV news and cameras, there's choppers in the sky. Marines, police, reporters ask where, for and why. Billy yells, we're out of here, Cena says right on. Making moves and starting grooves before they knew we were gone. Jumped into the Chevy, headed for big lights. Wanna know the rest? Hey, by the rights, how bizarre. How bizarre, how bizarre. Ooh baby, it's making me crazy. It's making me crazy. Every time I look around. Every time I look around, every time I look around, it's making me crazy. I look around, it's in my face. It's in my face. It's making me crazy. It's making me crazy. Every time I look around. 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 It's in my face. Ooh baby. Ooh baby. It's making me crazy. It's making me crazy. Every time I look around. Every time I look around. Every time I look around. It's in my face. Tu m'as promis. Et je t'ai cru. Tu m'as promis le soleil en hiver et un arc-en-ciel. Tu m'as promis le sable doré, j'ai reçu une carte postale. Tu m'as promis le ciel, la terre et une vie d'amour. Tu m'as promis ton cœur, ton sourire, mais j'ai eu des grimaces. Tu m'as promis. Et je t'ai cru. Tu m'as promis le cheval ailé que j'ai jamais vu. Tu m'as promis le fil d'Orient, mais tu l'as coupé. Ja, in de tussentijd is Bassie volop bezig achter ons. Je hoort de zilverfolie, je hoort ze knatteren. Er wordt van alles in die pak. Pakketjes weer gemaakt. En ging er immers bellen Remco of wat ging er in de tussentijd doen? Ja, dat wordt de bedoeling, maar ik pak hem niet op. Hij pakt hem niet op? Nee.
Nou goed, we hebben in ieder geval wel live verbinding gehad met Charles in de tussentijd, hè? Zeg je, dus met Bung in de tussentijd. Dus die zat heel even neer op de livestream, maar we hebben nog zelf wel veel goed genuttigd. En ja, het was in ieder geval akkoord, begreep ik. Ja, dat is gratis. Geen probleem. Nou, helemaal goed. Dus dat is ook weer gefixt volgende week. Ja, geen probleem. Volgende week lekker ripjes live van het Bunk. We gaan nog even Bas op de vingers kijken. Ik zeg niet zo vervelend of iemand die toch wel redelijk gevoelig op de vingers zitten te kijken de hele tijd zo. Ik ben het gewend, hè. Ik zit al 7 weken, bijna 8 weken toe. Dus dan kijken, ja, behalve met 2 kinderen, die mogen maandag wel van de zwaal. Dus dan zit ik toe en dan kijk ik geen meer op mijn vingers. Ook langzaam ook weer de deur uit te kennen en gaat klanten te gaan bezoeken. Dus ik kan die meer gaan op de vingers zieken. Natuurlijk wel op afstand allemaal, maar dus ja, ik ben blij dat de lui met kijken. Ja, in de tussentijd heb ik al gehad vuurwerk gedaan, omdat ik natuurlijk meer banaantjes moet maken dan wat katoens moet zijn. Vouw ik gewoon de aluminiumfolie en een stukje dat gewoon de banaan erin past. Wat doen we dan met die banaan? Als ze hem hebt, snijdt ze hem in de lengte. Snijdt ze hem gewoon even open. Klap ze hem een beetje open. Dan maak ze het inkepingen. 3, 4, moet je even zelf weten. Leg ze de banaan in de aluminiumfolie. Vouw ze een beetje dubbel. Dat is eigenlijk omdat ze dadelijk op het vuur ligt, zodat de banaan in pik zwart wordt. Pak even de olie erbij. Ga je hem een beetje in de goede zongelag, anders dan houden we hem niet meer op de barbecue te doen. Dat, ja. Dan wordt de Nutella eigenlijk al verder, zullen we maar zeggen. Ja, dat wordt al. Ja, wat ze deze is eigenlijk dat ze in die inkepingen, daar zit ik gewoon een stukje rono. Doet ze er gewoon in. Kijk, dat ik natuurlijk het smelten. Ja, je kunt er 3, 4 per banaan doen. Dus ja, wie meer ze er is, wie machtiger het wordt. Wat ze doen nou deze, zodat ze hem op de barbecue legt. Dan maak ik ze open. Ik zit nog op de barbecue. Wie al zei, ik heb er al een paar vuur gemaakt, of in ieder geval gaat. En ook niet onbelangrijk, wat ze te juist zei, mocht de lui even offline zijn geweest. Als het een koude barbecue is, dat is vanzelf eigenlijk al gaat minder temperatuur, en 150 graden gewoon staan. Met een gasbarbecue moest ze dus echt even terugdraaien, want als ze daar nu met 200 graden volle poelen die banaan erop gooit, dan is de banaan zo weg. Best is ook klaar. Ja. Ja, zoals je ziet heb ik ze erop gelaagd. Dan heb ze een bootje. Ja, wat is in een bootje? Deze gaat likeur 43. Gewoon afhankelijk wat ze wil, wie ze ervan is. Wie zaad ze wel zweren vanavond? Wat ze wil zweren. Ja, voor de smaak is het wel lekker. Ja, als je dat gedaan hebt, dan is het weer de klep toe, de naam. En dan laat ze die banaan gewoon even erop leggen. Houd ze een beetje in de gaten door de aluminiumfolie. Als het goed is, wordt het niet zwart. Maar ja, houd ze in de gaten dat ze niet te zwart werden. En dus is de banaan een beetje verkleurd, dat de rollo gaat smelten. En dan doen ze de nou klaar. Wat moet ze doen als de banaan wel zwart begint te worden, Bas? Gewoon even eraf pakken en hoger leggen of zo? Of even van het vuur, inderdaad van het vuur afhalen. Even de neven leggen. En in principe door de aluminiumfolie zou het niet te zwart mogen worden. Ja, dat het gewoon lekker zacht gaat worden. En dan kan ze hem die eten. Ja, wie gaat ze hem eten? Kan ze hem die talig openklappen. Pak ze er een lepeltje. En met dat lepeltje schraap ze eigenlijk die banaan uit. Wat ze nog de weekend doen is dat ze er een bulk ijs erbij pakt als ze dat zou willen. Maar ja, voor de rest het is smaak genoeg aan, machtig genoeg. Dus laat het in ieder geval dadelijk smaken. Ik doe het zo meteen de barbecue toe.
En dan laat ik die banaan even een paar minuten erop liggen. En dan houdt ze in de tussentijd wel in de gaten wie het eruit ziet. Dus vooral goed blijven kijken wie de bananen deed. Remco begint al ho te roepen. Wat is ho Remco? Ik kreeg een bericht van de dochter van de gastvrouw en gastheer. Ja. Je ziet van hartelijk welkom in Bun. Dat Maastricht schijnt hij toch niet aan, Piekers. Dat is niet proberen. Maar, fijn dat ze dat zegt. Dat heb ik echt, dat vind ik verschrikkelijk. Nee, maar het doet volgende week. Weet verzekeren dat ze dan gewoon, nou volgende week, dat ze dan een paar woorden... Het is niet laat me breed. Dat ze inderdaad een paar echte woorden in ieder geval, dat als je kent. Want dit is natuurlijk helemaal... Maar ze stuurt, je ziet volgende week van harte welkom in Bun. Dat is tevens mijn verjaardag. Dus ik vier mijn fiasco dan gewoon samen met u tijdens de barbecue. Kijk, dan zet er maar één ding op, is dat voor volgende week ook voor de drijfstaatsvuldig metnemen. Ja. Want dan moeten we natuurlijk wel even... Dan moet we daar wel ook... ik weet niet of de buren er last van hebben als we confetti spuiten en shit. Nou, ik zou stel voor met name dat de buren ook allemaal gewoon inloggen. Ja. En dan, we kunnen er misschien een straatbarbecue van maken. Juist, in de buurt. Iedereen op de oprit en veer op de straat. Als iedereen 4 pallets regelt, opgestankt is de schussen voor de shirt en kiek. Ja. Ja, nou, dat vind ik gewoon een goed idee. Ik zal Boons er even bellen voor de confetti shooten. Ja, dat vind ik leuk. Liever voor dat met een pakketje. Wordt voor een taxi regelen of niet, mannen? Ja. Nee, luister, de Maas struimt deze kant op, dus we komen met het butje terug. Dat komt kans voor. Moet er een stevige boord zijn dan. Maar jong, ik ga er achterin zitten en dan gaat dat woord, dan gaat zo, gaat gewoon door de Maas op. Dat is ganz goed. Nee, en dat bij, we drinken toch gas niks. Nee. Ja, Jorik zei het. Drink het zo, want die twee graden is al leeg. We nemen het drinken zelf met. Mocht je de ijskast leegmaken? Ik zeg 1 ijskast, Jorik. Normaal heb je voor 2 ijskastjes nodig. Ja. Dus dit is gewoon anonieme alcoholisten, maar dan in beeld. Dus, we zijn eigenlijk in plaats van een uurtje geruis, zijn we ook een AA-groep gedekt. Ja. Is goed, we gaan gewoon nog lekker in de muziek even. Oh, ik heb nog een berichtje. Ik heb nog een bericht gedaan. Ja, de telefoon verloot. Sorry. De Talk Radio, de iPhone 4S. Ja, het had toch allemaal een budget. Dat is de telefoon van urkjegrillen.nl, want ja. Dat is het nummer 0682. Stel je zo echt niet weten welk nummer het is. Als je nog leuke foto's hebt, shake ze in, hè. Dan heb je onze socials, die staan, onze stagiair. Dat is op dit moment, de stop alweer een keer omdat er te weinig berichten binnenkomen. Ik zei inderdaad, tot Sander met de beste man de gang is. Ik heb een andere vraag voor de stagiair. Heeft er de zwembroek al gehaald? Ja, heb ze de zwembroek al gehaald? Ik ga hem langzaam al aandoen. Oh, het hem al aan. Oeh, het hem al aan. Dat ga je heel snel. Ik ga hem langzaam ook al aandoen. Want we moeten straks wel eigenlijk even de camera draaien, want we gaan eindigen met een snoepteuk van Sander. Ja, een Bas en Remco machine. Maar dat zijn details. En jij echt erin springt, dan moet flink je booien weer. Dan begin ik met een tientje. Was ergens beginnen natuurlijk. Dus dat is denk ik zeker. Ja, we gaan even aan de... We hebben natuurlijk al gehad voor Sander geweest. We hebben al gehad voor Kim gedraaid. Jorg, ik heb zeker een verzoekplekje. Wat we even gaan draaien. Ook dat weet ik het altijd, Bas. Ja, of normaal of Rowanese, zeg maar. Ja, goed. De vraag is of het normale voor Rowanese wordt, Jorg. Rowanese Peelbrand. De peel in brand van Rowanese, speciaal voor Jorg Lacroix. Hier vanuit Vulbeek. Ja. Toen ik nog heel klein was en van het leven niks begreep, alleen maar speelde ode en sneeuw. Toen ik nog zo klein was, dat ik op de tienen moest gaan staan om te kijken naar de mond. Witte strepen in de lucht, kniep de ogen half dicht, elke wolk was een gezicht. En s'avonds later hoor ik nog even en naar bed. De raam weer op, geen sloop en de hemel was verrooid. Mist hing op het land. S'avonds later stond de piel in brand. Ik was door een dromen, er wacht een baas van iedereen, volg met de sterkste alleen. Lang hoed liggen in het gras, gerookt in asfalt en de zwaai als het pas geregend had.
had het maar met die een ding druk. Groter weren, maar wat je ook deed, echt veel ouder wordt het niet. S'avonds later hoor nog naar even en naar bed. De raam weer op, geen sloop en de hemel was verroeid. Mist hing op het land. S'avonds later stond de pier in brand. En s'avonds later hoor nog naar even en naar bed. De raam weer op, geen sloop en de hemel was verroeid. Mist hing op het land. S'avonds later stond de pier in brand. Cuidado de baixinho, com barulho das pedras. Cuidado de baixinho, com muitas pedras. Cuidado de baixinho, com barulho das pedras. Cuidado de baixinho, com muitas pedras. Cuidado de baixinho, com barulho das pedras. Cuidado de baixinho, com muitas pedras. Cuidado de baixinho, com barulho das pedras. Cuidado de baixinho, com muitas pedras. Cuidado de baixinho, com barulho das pedras. Cuidado de baixinho, com muitas pedras. Cuidado de baixinho, com barulho das pedras. Cuidado de baixinho, com muitas pedras. Cuidado de baixinho, com barulho das pedras. Cuidado de baixinho, com muitas pedras. Cuidado de baixinho, com barulho das pedras. Cuidado de baixinho, com muitas pedras. Do you remember the very first night of September? You were acting all nice at the bender, but you ain't so sweet, how you love her made me suffer.
You had me thinking that you'd stay the night on the weekend, but you're all talk, girl, no reason. But baby, it's okay, we're even. Keep on leaving. Say, do you remember? Dancing at the bender. It never was a night you stayed. At the bender, but you ain't so sweet. Are you loving? Make me suffer. You had me thinking that you stay the night on the weekend, but you're all talk, girl, no reason. But baby, it's okay, we're even. Keep on leaving. Say, do you remember? Dancing at the bender. It never was a night you stayed. Ja, speciaal voor Paul, ja. Ja, speciaal voor Paul, ja. Er staat een kangoeroetje in de gang. Misschien zijn daar nu Patrick vanaf, nog eens op de gang. Verkennen dat ik wel even aanzet, Bas. Goed, en intussen die gewoon nog alle banaantjes op de molen liggen, dus die van ons die zijn op temperatuur. En dan kunnen we langzaam aan het omdraaien beginnen en dan kunnen we toch, gaat eerder dan de vorige keer, maar... Eén ding is in ieder geval waal zeker. De buurman van Joris en Kim, die wou de stream niet in kieken, want hij dacht gewoon, ik zet die graasmeijer even aan. Ja, precies. Of hij wou de stream aan het kieken en dacht, ja, nu is het goed geweest, dat kan natuurlijk ook. Bedankt buurman, we zullen het nooit vergeten. Paul, Liak is goed genoeg geweest, hè? We gaan weer met echte muziek. Ja, een beetje Set Me Free. En tussen dit kijk gewoon wie Bas de banaantjes verder maakt op de barbecue. De bordjes weer opgemaakt. Stuur vooral ook fijn die foto's van jezelf als je de borden opmaakt. Dat is natuurlijk niet gewoon de banaan op de teier kwakken. Nee, daar moest je natuurlijk wel wat van maken, want dat is juist wat het leuk maakt. Zo gezellig een beetje grillen. Stuur je de foto's fijn in via de WhatsApp of de Instagram. Dat kan natuurlijk. Dat we dat even taggen met de hashtag Urkegrillen. Zin Remco is alweer met de camera en de banaan onderweg. Maar zoals je ziet, het bord die was bulk Easterby, het aardbeidjes, dat kan natuurlijk ook extra feestelijk te maken. Wil ze het helemaal afmaken, ook nog even met de confetti shooter eroverheen. Dan hebben ze echt een feestelijk bord. Dus we zijn echt benieuwd naar uw variaties van de Rolo bananenboot. De bananenboot, ja. Die je toen zitten maken.
Voor Koen Harbers, mocht er toevallig zitten te kijken. Ja, Koen, dit is echt eventjes die musje, jongen. Dus ik denk dat ik deze camera even moet zetten, want volgens mij kent hij dit niet netjes uit. Nou, dit is een uitdaging om zich. Anne? Maar jong Bas. Lekker. Echt fantastisch. Oké, dan. Ik zou het vaker gezegd, maar dat is niet moeilijk. Nee, dit is totaal niet moeilijk, zo'n bananenboot dessertje. Ik zit in de tussentijd tot... Ik ga proberen even Jellef op Facebook goed worden. Ik kan heel Jellef eens aanklikken. Nog een keer. Can you feel the fire inside? Heart open wide, a new way of being alive. Can you feel the time slowing down? Birds in your mind, fly you away for a while. Swimming in an ocean of dreams, flow and be free. Giving yourself to the beat. Tonight we do whatever we like. Voor in de tussentijd Jellef het goed op Facebook. Het is toch dat ze op een of andere manier... Dat is niet zo morgen. Ja, van bepaalde plekjes wordt doorgewerkt. Ook in New York. Dus toch dat hij van bovenaf gewoon met denkt van... ja jongens, je betaalt hier helemaal geen muziek, krijgt een over. Dat er van bovenaf zegt van ja, hier doe ik even in met. In de tussentijd, zoals je kunt zien, zijn veel aan het schmikkelen aan de banaan met de Rolo. Het is... Middenbulk ISP aanget lekker zomerkoninkjes of wel aardbeien. Laat vooral ook die foto's van terugkomen. Welke versie, welke variant het hier van de bananenboot heb je gemaakt. En dan denk ik dat we deze gewoon aansluiten voor vandaag. We hebben in ieder geval geen urke uitloop gehad. Dus ja, schiet vooral wacht. Een half uurtje. Dus het lijkt wel of we dan maar soepeligheid en beterheid het streamje. Dus als we dit nog 100 keer gedaan hebben, dan heb het gans goed. dan kunnen we het gans goed. Dus ik wil eigenlijk allemaal vanuit de Begonjesstraat, hier bij Jorre, Kim en Sander, wil ik u danken voor het kijken en voor het luisteren, voor het matchrillen. Volgende week zit er een bung. Met ripjes. Ja. Nog wat van dat toe te voegen, Bas? Wat gaat het? Kennen we weer gekookt werden? We zullen het schwans, neven die ribjes nog het schwans. Het is in ieder geval, er zit genoeg vlees op die ribjes, dus ik denk ook niet dat we er... Er zal geen honger liggen. Ja, veel anders bij zouden we moeten gaan maken, maar we willen wel natuurlijk niet iedereen eet die ribjes, dat we een alternatief maken. Ik wil eens even over denken, dus ik denk gaat ribjes en als ze dat zelf gaat braad, gaat salade, et cetera bieden is en daarna gaan we voor een heerlijk dessertje of een toetje zorgen. Dat, dat duurt eigenlijk wel de bij. Gaat wel ook wel wat voor iedereen te maken is, maar... Ja, de buurman gaat volgende week denk ik ook met doen. Ja. Dat is nu al het graashaven. Nou, volgende week gaan we gewoon om 4 uur meteen beginnen met graashaven. Ja, ja. We zijn van de vanavond meteen. Misschien moet ze Sam Goris opzetten met... ja. We gaan het gras afrijden. We gaan afsluiten inderdaad met Sam Goris gras afrijden. Allemaal bedankt voor het kijken. Ja. Ik zou zeggen tot volgende week en tot grills. Bye bye. Het gras afrijdt. Al mijn vrienden waren aan het genieten van vakantie en een mooie weer. En ik liep daar te zweten als een beer. Ik dacht, dit is de laatste keer. Oh, laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien. Rij het nooit meer af. Laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien. Nee, ik rij het nooit meer af.
glijden aan het gras, maar glijden aan het gras, maar glijden rijden nooit meer af. Laat het gras, maar glijden aan het gras, maar glijden, nee, ik rij het nooit meer af. Nee, ik rij het nooit meer af. Dora J. Vegas and Mike Martin.